Het is weer vrede midden, maar het weekend vader door. Maar door de wien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorden wie live, Noorden wie live, Noorden wie live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland, dames en heren, Noorderwind Live. De komende 3 uur in ieder geval mijn verskaat om muzikanten hier. En een bijzonder eerste uur vind ik zelf in ieder geval, want we gaan een mooie cd-presentatie van een man die het nog niet verliezen, zijn laatste album uitbracht. Dat waard heeg tijd. We zullen met hem praten en we zullen naar hem luisteren. Hij is net al in. Wat het is, dat lukt nog even niet midden. Ik ga eerst even naar mijn eigen vlogster, Regina. Hoe gaat het met de camera? Ja, nou, ik ben even creatief aan het vloggen. Ja, sorry. Dus dat is de meeste mijn beweging en dat probeer ik. Dat mag staan we even met terug in. De vlogs en al die opnames ben ik te zien trouwens op onze eigen YouTube-kanaal. youtube.com/Noorderwien. We nemen het een soort backstage vlog. Dan kun je mooi elke aflevering, maar dan achter de schermen een beetje zien. Hoe is het verder met jij? Scootje Siel, dat ging net heel goed, ook, hè? Ja, nee, dat is wel mooi eigenlijk. Ja, we hier 2 man op boord met de training, Aaron Waas. Dat neemt ze wel mooi. Ja, nou, het wie wel mooi gezegd trouwens. En het wie eindelijk iets van, ja, du wist wat de loot is. Ja. Dat wist? Nou, lees maar uit. Nou, dat vind ik nog wel een beetje lastig, hè? Want ik ben echt nog lerende natuurlijk. Hè? En ik maak ook griezelig om te denken dat ik net wat verkeerds is. Want ja, anders dan krijg ik Jitske weer op een kast. Ja. Maar een loot, hè, dat is voor de fok om die hulp te gaan om vooruit te komen als de wien de krek net even lekker instjit. Okay. Zeg maar. Ja. Om even globaal. Ja. Maar ja, dan moest op een gegeven moment gaat de loot weer uit. Ja. En als er dan de verkeerde kant van de loot is, ja, dan kan het gebeuren dat mijn loot al op boord kiest. Ja, en dat is 2 keer gebeurd. Nou, het gebeurde in 1 keer. Met 2 man. 2 tegelijk. Jorn en Marvin, die gingen in 1 keer op boord. De van de dikste van het hele spul, maar ze lijnen mooi in het water. Dus nou, het weer wel mooi gezegd. Maar het is al heel goed gaan, dus. We praten straks nog even verder, want er komt nog wat leuks hoor. Ik is nog wat leuks aan in Drachten. Ja, een mooie bril. De bril van de Grietse Green. Ja. Even op Facebook kun je hem krijgen. Hartstikke mooi, goed. Het scootje is wel los. Ik doe even achter de bar. Hij zal straks optreden en hij is een beetje een hele sidekick. En Lieke drok als mij, dat vind ik wel mooi. Ja, je wordt heel rustig. Volkert Hans, hoi, leuk dat je er bent. Ja. Ik dacht weer door een wedstrijdje waar het drokste is. Nee, maar als we gewoon rustig beginnen, dan... Maar we even wat... Ja, dat is wel goed, hè? Dan kunnen we even rustig met z'n allen genieten van het nieuwe muziek van Gerben. Kijk, voor de appjes van wat eerder Marion Horner, ik werd eens rustig proberen door. Er is trouwens de enige muzikant in al die jaren dat we de programmamaatje die met zijn eigen theekanner komt. Rock'n'roll, hè? Wat voor thee hast erin? Ja, speciale thee, hè? Toch geen rooibos, hè? Nee. Wel lichte thee, wel lichte ja, thee. Hè? Ja, we gaan geen rooibos. Dit is Bossa Pucci, die kies gewoon... Die gooist ik gewoon hier, die bloot nou, hier. Do, dat straks... Ik begin wel tetelleuteren hier op Vrede Mickey, dat is wel wat. Vroeger wien we rock'n'roll volgens Hans. Dan ging toen whisky en dat soort rarigheden. Nou, dan kijk ik mooi naar mijn haardgast van het eerste uur. Ik vind het mooi dat het is. Gerben Douwstra. We hier alleen nog. Ik ga even, Gerben, dat is wel leuk. Als je echt belangrijk bent, dan had je een eigen Wikipedia pak. Ja. Als die zelf bij ho doen. Nee. Je zit er toch echt wel. Drachten, 54 is een Friese zanger. En bij de... Ja, klopt het wel. En dit is Twarm, 2001. Mijn eigen part, 2005. En dan thuis, 2010. Ja, dus het zit gewoon zwaar op wit. Het had heel lang door dus. Ja, dus mijn krek was het zo. Dus, maar nee, dat is gelijk wel. Het is nu hier is veel te lang voor tussen 2 albums die je eigenlijk maximaal voor mij in elk geval in hier 4 of 5 tussen te zitten. Maar ja, soms wil het net. Dan kan je net de meeste inspiratie vinden om nummers te scrollen en hij horen zwargen en drok door de kop en dan. Daar mag je eens wat rest in vinden en dan komt het wel weer. Niet forceren, zeg ik dan. Waar is mij nou? Nou ja, ik met de vrouw beginnen. Johanna Hamstra, die speelt banjo en die doet ik noem maar op mandoline. Ja. En ze zit nou nog op een bank. Ja. Laura Terbeek, viool. Ja. Dan Wander van Duin, contrabas en Aasnikker noemer gitaar. En dan degene die het om een havenklap wisselen maakt. Ik loop bij elk nummer, Jan de Vries. Want die speelt het dobro, mandoline, accordeon, gitaar en moelharp. Ja, en zongt ik nog. Ik nog, goed zo. We praten straks over het nieuwe album Op een Paard. Had het in ieder geval als titel mij kregen. Mooi dat is de best, mooi dat je het van de Mickey presenteren wordt. Dat is het eerste nummer wat je hem dwang. Op een Paard. Live in Noorderwien. Applaus!
Het is vreed te jong, het werk is ding, het weekend van het doel. Ik liet alles zwargen achter me, de drukte on en op. Rie nog even naar de pomp en ik smiet de diesel vol. En als ik dan op Hozon ging, weet ik wel wat ik wil. Ja, als ik dan op Hozon ging, weet ik wel wat ik wil. Al leidt de sneeuw een meter heest in de bloemen op het rut. Doch de winterbannen om de puzzen maakt het mij net uit. Er is niet dat mij nog keren kan. Ik zet altijd rond. Dit is van alles in een vrouw wat ik het liefste doe. Dit is van alles in een vrouw wat ik het liefste doe. Op een paar de gitaren in de koffer. Op een paar mij de holle vol muziek. Op een paar maak het mij net uit waar hinnen. Ik ried op mijn eifutsje vinden. Want als ik maar speel je ken, viel ik bij Riek. Al is mijn leerwerk nog zal leef ik maar er doch zo put. Maar jij ik dan de door in jou, ik haar nog een tut. Zie weer ik wil, ik kom weer thuis, al praat ik nog zas toe. Maar het speelje zit mij in het bloed en dat je niet weer hoort. Het speelje zit mij in het bloed en dat je niet weer hoort. Op een paar de gitaren in de koffer. Op een paar mij de holle vol muziek. Op een paar maak het mij net uit waar hinnen. Ik ried op mijn eifutsje vinden. Want als ik maar speel je ken, viel ik bij Riek. En jestert in de gaten, haast dan is de jong voorbij. En ried ik nu trodden achter het paard waarom nijdij. Op een paar de gitaren in de koffer. Op een paar mij de holle vol muziek. Op een paar maak het mij net uit waar hinnen. Ik ried om mijn eifutsje vinden. Want als ik maar speel je ken, viel ik bij Riek. Ja, als ik maar speel je ken, viel ik bij Riek. Fantastisch. Nou mij, met fjouweren. Straks komt ook nog een violist bij. Pak even oorinstrumenten, even bijstemmen wat het nodig is. Kunnen wij mooi even praten over de cd. Ja, dat is serieus. Want natuurlijk vind ik het fantastisch dat bij de gelegenheid juist om die cd te presenteren. En dan moet er ik een allereerste exemplaar wezen. En omdat ik eigenlijk vind dat er Marien is in Frieslandse Staren die te vertjennen, heb ik hem voor die. Het 000 exemplaar. Gesigneerd en opdracht. Alsjeblieft. Acuut verlegen van. Dank u wel. Dank u wel. Ja, maar ja. Nou, ja. Wauw. Ja, goed. Dank je. Ja, nee, graag in. Nou, oké. Wel bedankt dat weer steer mij om te presenteren. Ja, dit programma is roekzichtloos een podium voor alles wat Friesk en Frieske muziek is. En daar hoop ik toch heel lang met trots in. Dank u wel. Deze krijgt een heel speciaal plakje van me. En toch geeft erop aan, op een paard. Als het mijn tijd is, dat nummer kon wel. Ja. Voor de rest, wat voor verzameling lieten binnen eigenlijk? Ja. Ben ze al vrij recent, net recent? Nou, de meesten binnen inderdaad van de laatste oorlog 2 jaar, denk ik zo'n beetje. Ja. Noemen ze als Vergeten waar ik ben, die verdwaan zullen dadelijk de kwaalek. Geen spiet is een nummer dat ik ooit eens een keer schreeuwen heb voor het Fries Jongensgala om uitvierd worden te laten door Anneke Douw. Maar die had het ik dingen doen.
Ik heb er zelf een oreninvulling aan en ik vond het wel mooi om op mijn eigen cd te zetten. Faam van de Burger, maar speel ik al een Hulskoft. Een Hulskoft, dat is een oorzetting van een Ierse folkklassieker van Lakes of Pontchartrain. Dat heb ik ooit een keer in een programma dat ik met Chris Kalsbeek die Friers kiette dat. En daar dienen we dat nummer ik in. Ik denk van, nou ja, het is eigenlijk het enige wat meer echt folky nummer wat erop zit. Dus Op een paard, de titelnummer van de cd, dat doe ik al een hulskof met Pieter Wilkens en Marcel Smit in Friesikana. Dat is ik zo'n beetje zijn signature nummer worden. Ja, en dan staan er nog twee wat oersettings op. De eerste is Laatste Groet. Dat is een nummer, dat is oorspronkelijk van Steve Earle, Goodbye. En daar moet je dan taststemming voor vragen en dat gaat via alle keer omwegen. En... Ja, weet ik het toch gewoon net. Nou, nee, om zelfs net. Alleen nog de masterwheel fot. En dat je dan nog... Althans zijn we het van nee... Dan mag je wel wat bedenken voor zelfs. Maar goed, nee, je krijgt een mooie formulier uit Amerika wijven bij het zodan. En dan mag ik het nummer opsturen. No? Zo was het van maken. Is dat mag ze dan opsturen en dat mag ze dan goedkeuren. Ja, want het is juridisch, want is het net zo? Als er iets om veroorst, in dit geval de oorzetting net Fries, dan mag taststemming vragen. Maar ik had het begrepen, als er letterlijk dezelfde versie ervan maken, dan hoort het weer net. Hoe zit dat eigenlijk? Ja, dat weet ik net. Hoe dat correct zit, weet ik net. Misschien dat ze daar nog Marcel vreken. Als die werken bij de buurman, dus die had er misschien meer door. Hoor. En die zit later nog in het programma, begrepen. Ja, daar geven we nog wietwijdig mee. Ik weet net correct hoe dat zit. Een hele regelerij dus. Ja, en ik moet in elk geval goed regelen. Hè. En dat geldt ik voor Osto Eer. Dat is een nummer van de Brabantse tekst is van Gerard van Maasakkers. Okay. En het nummer is, oorspronkelijk de muziek is van J.W. Roy, Willem Roy. En die hebben het together eens een keer opgenomen. Het heet oorspronkelijk Broken Wings. En Osto Eer is helemaal net een oerzetting ervan. Wolf van Asche Ooit. Het is van de Brabantse versie de letterlijke oerzetting. En dat bindt wel liedjes. Toen wist ik hier een schoftje lang een programma gaan bij de Omroep. Ja. Dat missen we. Dit... Nee. Komen we net op waarom. Deze twee liedjes, dat wie twee van mijn favoriete liederen. Er bestaat een prachtig mooie Noord-Hollandse, een West-Friese versie van Laatste Groet. Laatste Groet heet het dan. Van de trio Skotwal. Heb ik nog eens een keer live hier in de studio gaan doen steeds. Dat wie een twee van die liedjes, ik dacht, nou, als ik ooit eens een keer bij mij een cd ondergong, dan maak ik daar misschien eens wat op bedenken. En uiteindelijk heb ik daar twee oorzettings van maken. En die ben er dus ik op gaan. Wie een hele drempel al die jaren om alles op te starten. Ik bedoel, er met de studio's komen producers, er met de ideeën komen, er met de noemers komen, er met schreeuwen, er met muzikanten bij belutst worden. Ja. Het is nogal een project, zo'n cd. Ja, maar dat, op mezelf valt het thuis. De meeste muzikanten treed ik wel geregeld mee op. Dus dat is voor mij vrij makkelijk om... Het georganiseerd, het is toch even een ding. Ja. Nou ja, goed. Liek het mij. Ja. Nou ja. Ik heb er alle tijd voor. Zou maar zeggen, Willem, jongens. Zo'n vorig jaar heb ik tijd in overvloed, dus ja. Ja, maar moest hij het toch zetten of net? Nou, nee. Ik vond eigenlijk dat het tijd was. Dus, en dan, als het dan één keer in gong is, als de eerste studiodagen een plan binnen, dan rit het vanzelfs eigenlijk. En dan is het altijd nog wel weer zwitten dat er wel op tijd klikt komt. Dus, ik hier net eerst een presentatie. Ja, wij hier een presentatie daar de man praten. Doe ik op gong weer. Dus dat blinder, dan moet het direct wijzen. En ja, ervaring leert dus toch gauw van de eerste studiodag totdat het product er is, voor jou dat 4 maanden onderwijs best. Nou ja, het heeft 4 maanden best, dus het je heel best. Ja. Mooi man. Prachtige plaat. Op een paard. Straks praten we erom, maar we willen er vooral wat van jaren. Joert in ieder geval live, maar de cd is... Mike, kon ze officieel uit Joert of net? Ja, Joert is de release datum. Ja, precies. Dus hij is echt te verkrijgen? Ja, vooral via de website op dit moment nog. En, maar goed, hij is inderdaad Joert is de officiële release, ja. Dat is het eerste exemplaar en ik heb voor de meiwerkers en gewoon mensen in het publiek die het hem besteld heeft via de website, die heb ik al vers met mij in aan. Ik denk dat is misschien handiger, het kost me, scheelt me wat postzegels. Arme muzikant. Ik ben er heel blij mee, dank u wel, Gurber. En mooi dat je hem hier binnen, publiek natuurlijk en de muzikanten, studio's voor jou. Welk noem ik eens dan? Vergeten waar ik ben. Ja, dat is zijn nummer. Werd ik dat beschroot wat werd ik de laatste tijd wat me confronteerd wordt, als je wat ouder wordt, dan heb je wel eens dat je een kamer in en dat je denkt van, wat zoek je ik maar weer? Dat komt heel pro de meesten, net alleen een oudere meesten van mijn leeftijd. Maar Jan had het altijd al gewoon blijkbaar. Ja, maar ja, je bent wat verder van hoe dat je maar eens voorbij dan komen de douche in stappen in de spegelshow en denken van, waar bist u eens jongens? Dan valt het wat verder van ons. Yeah,
steen ik op een rond. Ik ben super wat hoe stuur, want ik had er geen idee van waar ik ben. Ik weet ik net waar ik wijkel, of werd ik in een zoek. En ik zoek je mee, zo waar ik het vreetje ken. Mijn accu is geen leeg en ik mijn eigen batterij. En ik beprak een sherry man, hoe kom ik hier nou bij? Soms bak mijn ogen regelt voor alle laatste tijd. Dan ben ik zelfs vergeten wat ik ben. Ik door de eigen iepen, lig samen in een bed. Zat te roeken, ben ik in het ziekenhuis. Maar hoe die keer te lonen kom, ik weet het werkelijk net. Ben eerlijk zijn nog aardig in de soes. Maar Sjodder en de zuster, nou kom grip alles kleer. Zus, Jobby wat me grutje doen. En zei dan loert meneer, wie maat die ook gegevens had. Jo nam mijn pas en pin, maar ik ben glad vergeten wat ik ben. Dan zit ik in een kamer, mijn briltje bij de hand. Nog altijd geen idee van wat ik ben. Achter een tafel vol met boeken, van mensen mijn verstand. Waar weer het een van Harmy helpen kan. Dus lees ik Aristoteles, Socrates en Kant. Verjep je me Sigmund Freud en Friedrich Nietzsche. Want ook bestaat op het doelen, door eens bord in de mist. Als ze zelfs vergeten wist was best. Maar als je weer bij de bakker of ren ik hoe de dik, hast altijd er wel in die Jimmy zei. Ze is best toen net die gurbe, die zoon van Douwerik. God jongen, wat liggen stoelbord op die heid. Dan sjog ik hem verrommen om en alles valt op plak. Ren ik bij de winkel in en keep je voortgepakt, want het is reden van een feestje. Als dat me net verjist, zolang het me nog weet van waar's die een best. Zolang het me nog weet van waar's die een best. Zolang het me nog weet van waar's die een best. Mooi dank wel. We hebben hier bij de vrouw, die er ik weer even bij. Dat is wel wat apart om dat bij dit nummer te doen. Want ik dit gaat over een van de krupsjes en kwalen, weet je, met de kraaienhoutje wat ouder worden. Vooral mooier herinneren dat je nog. Het hiet dan ik simpelweg de kwaal. Ja, en ja, wat bij de vierde versis eigenlijk net zo volle. Maar ik de band nog even voorstellen, jou zo David het applaus, Lauder Terbeek op viool. Wander van Duin op bas. Johanna van der Veen op banjo. En Jan de Vries op van alles en nog wat. De kwaal. Doe ik nog een lidsmansje weer, het volle doel van het leven hier. Jij de graag hij pakken zien verhaal. Hij wie al aardig oud en gries en even me echt wakker wees, maar we hebben van Harmon vrij wat banaal. Want pakken hier vaak op uit praten, geeft bij roos in prostaat. Ik hier geen flauw benul, wat dat krijg ik weer. Maar ik lei altijd in een deuk en laken me een dubbele breuk uit pakken, dan werd dit verhaaltje die. Je hebt iets troes, ik rieskerij, het komt tussen de tegels wij. Als ik stier te pisje en geef erop. Maar ach, die tieren ben voorbij, het is dan meestal lionswijk. Hoort je de dij, mijn klompen amper droeg.
Doe ik al krek wat ouder weer, al naar de grutte squallegie, wie een paak en bebbel bij u wij. Maar zijn verhaal dat bleef me bij, het kwam nou ik wat dichterbij, maar nou wie het kwaaltje van u hij. En die wie altijd boppenbaas, mijn anekdote zoort de blaas, hij koel vanzelfs ik meer als spaken goed. En al hius mem er neert mij op, ik zei dat klimke om zijn kop en dan wist ik wel wat er komen zou. Ik spuit als een brandwachtmond het urinoir haast van de wand, naar treien fjouwer bierkes mast ik stip. Hoe nou net vaak weer van de kruk, haar bamper nog een wetter drukken, het is nou krekt een kraantje dat wat drip. Nood ik zelfs wat op leeftijd kom, tik ik nog gouden zwemmen rond, onder de krupsjes van uw spagenheid. Het is blijkbaar een familiekwaal, dat innerwurm van de straal, grip dat ik niet zonder last van krijg. Ik heb al bij de dokter wes aan, onderzoek dat in het best wel mogelijk binnen grip wat ik bedoel. Maar ik zit neer en hoop stil, het komt maar zat, het komt sil, zwaar door de toekomst ga je in doel. Het gier bij mij, ik altijd maak wie krijgt een bollet in een stal, twakker deze hamerblier en al. Dan maakt de naks wel 4 keer uit en mij de sliep nog in een snuit, krijg ik nou krijgt een romerglasje vol. Je hebt iets stroes, ik rieskerij, het komt tussen de tegels bij, als ik stier de pisje en geer erop. Maar ach, die tieren ben voorbij, het is nog meeste leiders bij, god joh de dijk, ik klompen amper droeg. God joh de dijk, mijn klompen amper droeg. God joh de dijk, mijn klompen amper droeg. Wauw. Op een paard, album officieel uitgevoerd. Presentatie hier. Straks ik nog het komende jaar horen met Gurbe Douwstra en zijn muzikale friends. Neem ik ze maar even. Dan krijgen we meer van die prachtige platen. En de rest van de week nog een heel soort freestylige act hier. Marcel Smit, mij de hele handel. Fisk en de Stereo Machine zullen nog optreden. Jonge Meesken, Jammer zullen nog optreden. Jonge band, Jurrit Friesland. Wij. Volkert Hans is hier nog. De drokste man van op die eenheid drokste man dan, Volkert Hans. Hebben we het zuiver horen, maar goed. We hebben nog volle meer. En nog een dame achter de vleugel. Maar we gaan eerst even naar het meis. Boebat speelboerderij. Dit is echt leuk voor heitemem, pakenbeppen, omkes en tantes. Kijk op boelbart.nl/speelboerderij. Dat is leuk. Hoera! Was ik net in de apotheek? Vergeet ik toch nog iets te vragen. Gelukkig zei de apotheker, je kunt ook altijd op apotheek.nl kijken. Voor extra uitleg of handige filmpjes. De beste medicijnwebsite van Nederland. Apotheek.nl. Het is zomersale bij Carpetride. Alleen nu krijg je kortingen tot wel 50%. Dat is heel veel voordeel op vloeren, vloerkleden, gordijnen en raamdecoratie. Wees er snel bij en profiteer. Carpetride, de vloerenspecialist. De beste medicijnwebsite van Nederland. Apotheek.nl. Ook voor uw vakantie. Helemaal summerproof? Kom voor al je zomerse beautyproducten naar Easy Paris XL. Nu 21% korting op bijna het hele assortiment. In de winkel of op easyparisxl.nl. Wij zijn boekenvoordeel. Deze zomer voordelig leesplezier. Meer dan 200 titels met Karen Slaughter en Lucinda Riley. Nu onze eigen zomerserie met onder andere Jill Mansell. 2 voor €10. Boekenvoordeel. Wij blijven je verrassen. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Als is verder met Noorderwien Live. Natuurlijk met Gurbe Douwstra in dit eerste uur in verband met zijn nieuwe album. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Tiete Seijers. De Landelijke Geschillencommissie Onderwijs boegelt hem hoe de toekomst van basisscholen te giel worden in de Tieken. De schoolkoepel wil die fuseren litten met de scholen in de pijn omdat er te min benen op zitten. Maar een groep ouders wil de giel worden iepen houden. Zij zeggen dat er genoeg jonge gezinnen in het dorp binnen die te ben de azen op scholen dwang kennen. De meisjesschipsversie van de scholen in de Tieken is verdeeld door de fusieplan. De belutste partijen die komen er maar elkaar net uit en daarom is de geschillencommissie inschakelen. Die docht binnen 3 weken uitspraak en die uitspraak is binnend.
De gemeente van Tietjerkstradiel helpt een streek terug de nije Wenwiek de Warren die aan de westkant van Burgum komen matten zoeken. De Warren hier bouwt we de matten aan de orenkant van de centrale as. De kans om 150 nije huizen in Burgum te bouwen wie een cadeau van de provincie als tegenprestage voor de 12 miljoen euro die Tietjerkstradiel mij betellen had aan de centrale as. De FNP stemde tegen omdat de partij vindt dat de wiek ten koste gaat van de natuur, zei het fractievoorzitter Pieter Reitsma. Het landschap wordt enorm schijns als in een warm een Wenwiek gebouwd wordt. En dat is eigenlijk uw kern van uw argument. Wij vinden namelijk Friesland mooi. De groen van de Warren verhoor het van bouwgroen naar landbouwgroen en wordt daardoor goed 3 miljoen euro minder waardig. En daardoor groeit het financiële tekwart van de gemeente oer vliegen naar zo'n 1 miljoen euro. Rietslid Gert van der Meijden van het CDA die zei daar dit oer. Nou, we maken ons zeker zorgen, want het gaat niet goed. Alleen, we zijn met z'n allen heel hard bezig om een maatregelenpakket te maken. En controle te krijgen en te houden op de organisatie. In het provinciehuis in Ljouwert is van de morgen een staveringshifker Fries gepresenteerd voor de meest beroemde programma's van Microsoft. Die Frieske staveringshifker maakt dik 4.500 woorden, want het broeken van Friesk op de computer onmoedig je en makkelijker maakt je. Deputaire Sietske Poepjes laat uit hoe het werkt. Het mooie is, als jou dochs nog een flater in het Friesk maatje, als jou bijvoorbeeld deputaire verkeerd scrollen, dan komt er wel een kringeltje onder te staan. Maar als je dan op de rechtermoes klikken, dan krijg je dus dat lijstje van hoe jou het was scrollen maat. En ik denk dat dat echt iets is waar u Fries scrollen in Friesland echt stikken beter van werken. Cambuur had een nieuwe spits, Robert Muur, en werd voor 1 seizoen hierd van de Belgische club Zulte Waregem. Hij sluit jood al aan bij de training en kon dus het grootste pad van de tarriering maaimaaitje. Muren had een min seizoen achter de rug en hij helpt zijn carrière in Ljouwert een boosten, Jan. Nou ja, vorig jaar heb ik een minder jaar gehad, laat ik het zeggen, bij NAC. En ja, ik wil me graag zelf weer op de kaart zetten. En ja, 2 jaar, met alle respect, onderin in de Eredivisie, dan kon je natuurlijk weinig van de goal. En ik hoop dat we met Cambuur goed veel aanvallend voetbal zullen spelen. En ja, dat is iets waarin ik denk ik tot mijn recht kom. Dan het waar. Belofte is beroemd, maar de zinnekinderen bij komen. Er zit een matige, vrij krachtige noordwestelijke wind. En het is een graad als 20. Meneer, dan hebben we een beroemde loft, maar kon ze bruin. Middags komt de zinnen erbij. En morgen wordt het 9 of 20 graden. Als mem komt te versteren, hoe weet ik dan wat ik alle keren regel je mat? En of ik het wel goed doch? Een jaar een uitveerverzorger, denk maar om mij. En doch suggesties die jou helpen een goede kaart te maken voor een mooi en persoonlijk afskiën van jouw naaiste. Ik bij jou in de buurt stiert een van ons 100 jaren uitveerverzorgers van jouw kleer. Sjug op jaren.nl. Inspiratie en handige tips van Intuin vindt op terrassentrends.nl. Bij Terras en Trends vindt sierbestrating, tuinhout, tuinverlichting en Fabieltuin. Rond 50 verkeerpunten door heel Nederland. Sjog voor een dealer bij Dij in de buurt op terrassentrends.nl. Ik heb nu al een tijdje zonnepanelen op mijn huis en zo was ik al flink duurzaam bezig. Maar laatst heb ik investeringen gedaan die zelfs nog meer positieve impact hebben. Hoe ik het doe? Met de experts duurzaam vermogensbeheer van ABN AMRO Mees Pierson. Die vertellen me hoe duurzaam mijn beleggingen eigenlijk zijn en waar de ruimte is voor verbetering. Wilt u weten hoe duurzaam u belegt? Doe dan de duurzaamheidsscan en creëer ook meer impact met uw vermogen. Kijk op abnamromeespierson.nl. Beleggen kent risico's. U kunt uw inleg verliezen. Een beleving vol tuininspiratie begint op terrassentrends.nl. Nooit eerder werd een auto gekozen tot beste, mooiste en groenste auto ter wereld. De volledig elektrische Jaguar I-Pace, winnaar van de World Car of the Year 2019 naast meer dan 60 andere prijzen. Bovendien maakt de I-Pace Business Edition zakelijk rijden nog aantrekkelijker. Met een netto bijtelling vanaf €299. Financial lease vanaf €599 per maand. Meer informatie op jaguar.nl of bij de dealer. Jaguar. The art of performance. En wij gaan lekker terug met het muzikale dwarsplein van Friesland. Hier gezellig en warm intussen in de studio. En het eerste horen van dit programma zit voor Slijn in het teken van de nieuwe plaat. Jawel, hij is uit. Dan nog hier op een paard, Gurbe Douwstra.
De meeste nummers kennen we nog net. Die ben namelijk nagelnijs kreunen of oerzetten. Eén kennen we wel wat langer al, als het niet is. En Gurbe zal met zijn muzikale vrienden hier nog optreden. We praten ook nog even met hem trouwens. En we hebben nog een soort van huiskamerconcert. Wedstrijdje, daar komen we allemaal even over te spreken. Volkert Hans zit lekker achter de bar, Joert. Maar staan al even door een bak, vriend. Ja, maar ik voel even spelen. Ik voel het wel mooi bij dit eerste nummer van Gurbe. Hier dat het oer Futje Venne. Ik denk maar dan weer. Dat gewoon op een uur tussen Futje Venne. Nou, ik vind een mooie teksten. Ja, maar kist hem net, Futje Venne? Ja, nee, ik kom net. Nee, ja, vroeger misschien toen ik op een fiets naar Dokkum ging. Ja. Op de Futje Venne. Juist. Ja, machtig. Als we ook in Dokkum op squallen zetten? Ja, wees jongen, ik kom ook uit de Waarden, hè? Oudkerk, hè? Wat voor squallen zie je toen dan? Dokkum ga college. Ja. Ik heb er altijd jaars. En ik weer laatst week direct naar omkrieten. En toen ik ben visboer, zei we een visje. En toen zei hij van, ja, ik jij ik altijd een praatje ervan bij Noorderwien. Nee, ik zei, dat is Volker Wesseling. Ga je dat weer? Ja, ga je dat weer? Oh, doe ik eens zo mooi praten. Ik zei, nee, dat is die orenman. Ja, doe ik eens ook wel mooi praten. Ja, nee, maar dat is wel mooi. Dus zo vergis je hem gewoon. Mooi, hè? Geweldig, hè? Prachtig album. Gurbe Douwstra. Ik ben voor. Bist er voor? Ja. Nog een jaloer? Ja, troost. Gaan we doen. Mooi. Gaan we naar hem daar. Nou, we gaan even zijn. Mooi dat er is op een paard. We praten straks nog even wijdiger over het album terug. Komt er een soort promotour? Wat best verder nog van doen met dit album? Of gewoon, huppa, je ridder, keep je hem of keep je hem net en dat is het? Dat is het. Lekker duidelijk. De presentatie is exclusief van die, Willem. Ja. Nee, het shot is sowieso met de zimmer van de door is misschien wat. Maar ik hier eerlijk zijn. Ik ben nog aan het organiseren van presentatieconcerten en dat klinkt misschien wat raar, maar soms is dit gewoon genoeg. Ja, en ja, hij is er. En daar gaat het om. En als mensen hem mooi vinden en de muziek mooi vinden, dan kunnen ze hem bestellen. En als ze er niet om vinden, dan doen ze dat net. Dus ja, zo simpel is het wel. Ik hou wel van dat soort duidelijkheid. Welk jongen game dan? Nou, dat is wel mooi. Er nog meer onder CD mij om muzikanten als deze fjouwen dat je een jongen weer op het podium staan. Chris Kalsbeek, het eerste op bezoek spelen. Evert-Jan het Hart speelt prachtig mooi fluit. Germ Dikland heeft nog wat percussiewerk die. En ik hier er een achtergrondjongeres bij. Die zit toevallig in een sale, Gerbrich van Dekken. En die doet bij een van de noemers, of bij een peer, maar bij dit noemen dat zeker even mij. Dus dat noemen wij werken door hier van Steve World, het laatste groet. Ja? Live in Noorderwien. Dus Gerbrich, als kom was toen het hartstikke mooi was. Ja, nou nee, ze zit er nog net maar in natuurlijk. Dag Gerbrich, hoi, mooi is de beste. Leslie Wiesik werd de gast hier, dat vind ik fantastisch. Wat een zangeres. En nou, mij, Gurbe Douwstra, live in Noorderwien. Ik weet nog dat ik die net losliet woon. Al die nachten, en doe maar wachtje of ik kom eens zo. En al mijn leugens, maait ik niet weg goed. En ik weet niet meer van een laatste groep. Maar ik weet wel, uw nachten te geren in Amsterdam. Jo net dat der eeuwig kan. Zo'n deed het mij dit. Wie ik weer een spoorlees of van de drank ben het goed. Want ik weet niet meer van een laatste groep.
ik mis die, was uit en trouw. Als de warmte, hoe de warmte van Siddeljo. Kom november, dan verlies ik de moed. En ik weet niet meer van een laatste groep. Maar ik weet wel, uw nachten together in Amsterdam. Jo net dat er eeuwig gaan. Zo'n weet het mij niet. Wie ik weer spoor lees van de drank, wenn het goed. En ik weet niet meer van een laatste groep. Ik weet niet meer van een laatste groep. Laatste groep. Together mij, Gerbert van Dekken, mooiste dat voor mij is. En spontaan, gewoon even een oorskoot hier bij de optreden van Gerbert Dijkstra. En zijn nieuwe album Op een Paard. Ja, de teksten binnen als vertrouwd, dichtbij, had ik het idee. Je bent er extra van zitten hier. Dichtbij verhaaltjes. Ja, maar ja, dat is eigenlijk toch wat ik altijd toch wil. Het binnen een protte dingen die het is maar net op die ene manier op mezelf betrekking ha. Ik zei altijd vroeger zei ik altijd van de kie favoriet onderwerpen moeten jongen, dat ben ik zelfs. Dus, maar nee, dat is eigenlijk het beste wat ik ken. Ik ken net zo goed hoe dingen jongen waar ik helemaal niks mee heb of zo. Dus ja, als je hoe jezelf jongen, dat leidt het dichtst bij. Dat is, komt meer uit het het en uit de holle ding. Dus ja. Gaat dat soms makkelijk of juist net? Of mag er erbij schaven? Hoe gaat dat soort processen bereikt? Ja, dat gaat net altijd lekker makkelijk. Nee, het gaat net altijd lekker makkelijk. Allemaal zo'n raar woord. Ja, nee, dus ik weet dat van mezelf. Ik weet dat ik net een hele makkelijke schreeuwer ben. Dus, dus ik word net lulk of zo. En ik word net frustreerd. Het is wel dat ik soms als het dan net wil, dan lees ik het onkant. En dan kent wijs dat ik een orentekst pak en dat ik daarmee ondergang in. En het kan soms ik wijs dat ik gewoon even niks doe. En dat het bijvoorbeeld het geval was een periode die vorige cd. Kreeg ik net een letter fatsoenlijk op papier. Dus dan haast op. En ja, dan komt op een gegeven moment vanzelf weer inspiratie onwaaien. Of hoe je dat maar nemen wil. Maar dan komen in elk geval wel ideeën van nieuwe liedjes. Omdat je weer wat meidjes of zo. En dan denk ik van ja, god, laat maar weer eens een keer beginnen. Maar het is net iets dat me heel vlot uit de vingers streamt. Nee. Gist bij een grut al meestal de studio in. Krijg je een pakketje van dit is het? Of zit in dat opnameproces dan ook nog wel een protte ruimte om we beginnen even een beetje naar links, een beetje naar rechts? Ja, nou ja, in principe, ik speel hier alleen maar gitaar en ik zong. Dat is alles wat ik ken. Dus alle invulling, die wordt betocht door de gastmuzikanten. Die krijg je dus een heel protte ruimte? Ja, die krijgen van mij een protte ruimte. Ja, ze natuurlijk lezen structuren van liedjes vast. En als het om bluegrass gaat, bluegrass-achtige liedjes, dan weten we dat het die kant wat opmaakt. Maar voor de rest, ik kan jou net vertellen hoe de accordeon spelen wordt. Ik weet hoe zo'n ding werkt. Ja, ik weet wel hoe het werkt, maar net ook erop spelen kan. Dus, en het geldt voor al die instrumenten. Dus ik ben altijd hartstikke blij met als ik dan weer ja, dat potverdikke, ja, dat is mooi betocht. Want dat doen ze dus alle keer. Ze betekenen echt alle keer prachtige partijen. Maar dat was dus ik nog verrast en verbaasd. Ja. Dat is ook wel mooi. Ja, en dus, want ik steer er nou, maar gelukkig steek je mij, of jou van de muzikant die mij doen. Want zonder hun klinkt die cd echt heel wat minder. Hè? Dat ben ik heel wat van het zoeken. Had jij nou gewoon toch om misschien een hele kerel singer-songwriter plaat van te maken? Is dat nog ooit een overweging geweest of wie het ook voor wat duidelijk? Ik geef mij de muzikant in de studio. Ja, sowieso. Ik ben een liedjeschrijver. Ik ben net echt. Ik ben geen gitarist. Ik speel gitaar, maar dat is heel wat oors. Hè? Gitaristen, dat ben ik. Bedoel, Marcel heeft haast een jongen bij hem in de band zitten. Dat is een gitarist. Ja.
Die jongen die kan geweldig gitaar. Ze zijn een hele proten, maar ik ben dat net. Ik speel gewoon gitaar. Dus als ik dan alleen nog maar een singer-songwriter cd, maar alleen nog maar mezelf meidjes zoeken. Ja, ik weet het net. Ik denk dat ik me vooral zelf mijn heel wat erger is zo aan alle flaters die ik meidjes ook gitaar spelen. Dus ik denk dat wordt het publiek dan ik maar net onderwaan. Tekst, muziek, gaan we toch horen naar de cd zelf even. Op een paard. Wat is een vak aan het maken eigenlijk? Het is het lijkt er gewoon een tekening met een auto onderwijs. Nou ja, eigenlijk letterlijk op een paard. Het is een soort horizon, hè? Multitalent als je het achter die. Jan de Vries. Is dat hier, hoor? Ja, dat heb ik maar. Kwam het saap in Holle op? Of? Ja, dat beeld kwam in me op. Van, op een paard dan ben je met het autootje op paard. Ja, een auto die onderwijs is met wat groene rijden en in je vierde de zinnen. Ja, zeker. Op naar de zinnen. Op naar de zinnen, toen moet je. Ja. Maak je dit soort illustraties vaker? Ja, ik ben een grafisch vormgever van oorsprong. Ja, maar ik bedoel in deze sfeer, in deze stijl. Nou, niet per se. Ik kijk altijd van wat komt er in mijn boven. Als er iets... Nee, maar de gewoon zitten heel vast in hun stijl en het is altijd een beetje hetzelfde. Maar dat hast u dus net? Nou, vast wel. Ja, je komt het toch wel op hetzelfde ding nu misschien. Maar ja, ik wil iets niet met een foto. Ik wil wat anders erop. En nou, dan ga je daarover nadenken. En dit was het eerste wat in mijn boven kwam. Dus ik denk... en dat vond ik mooi. Dus, ik vind het mooi. Ik vind het mooi. Dankjewel. Dankjewel jongens, hartstikke mooi. Je hebt hier nou 2 nummers spelen. Welke? De eerste is Friesland Stjongt. Dat is een protestlied wat ik eerder als ik eens kreur. Doe ik me wat erger rond centrale assen en Draksterveerten en dat soort fratsen. Maar het was steeds nooit die centrale assen leidt. Daar riet ik ook gewoon doorheen. Hè. En de veertkeur ik heel... Best lekker vlot in Dokkum, hè? Ja, best lekker vlot in Dokkum, ja. Maar het voordeel is... Nou, nee, dat zie ik net zitten. Nee, nou, ik zei oors altijd van... Je bent er heel snel bij wij, had er of jou was. En daarna? En daarna doen we geen speed. Ja. Gerben Oustra, ik kon u morgen live in de... Ja, maar applaus! Ja, even naar de muur! Ze zet us grijden onder wetter, bouwen wen in de mar. Tinken enkel maar onletter, in verliezen leidt geen kar. Dus laten we door die toeristenindustrie, het grutte je. Maar je weet je bij huis besten vleene vogels door het fjell. Voor een nutteloos stukje asfalt, maakt de hele bosken op. Ze kan wel zeggen dat de tafel wat verdwijnt, komt net weer om. En al riet er als je mees meer door dat jure stukje dik. De politiek komt net daar een keer waar de macht had gelijk. Friesland stjongt, maar amper min hij kei. Er ook van dampend vee, de eerste snee, dat alles is voorbij. Friesland stjongt, en wat ik roek is mis. Het draait enkel maar om ego's, net om dat wat wichtig is. En al kost het miljoenen, ze dolle werden draksterveerd. Al die miljonairs galjoenen in een deer in een sleet. Je denkt je weer om prestige, want sinds mij, wat is het doel? Het zal op zelfs als voor bewijzen, dit roept meer als een riool. Friesland stjongt, maar amper min hij er ook van dampend vee. De eerste snee, nou alles is voorbij. Friesland stjongt, en wat ik roek is mis. Het draait enkel maar om ego's, net om dat wat wichtig is. Er is geen ronde meer van rond, van smok en skaatje bjem te green. We maken jachtje jagen in een vrood vol tar en steen. Kastielen, vaderrieken, ja je show ze weet hoe vaak. Dan proteel dat docht vol blikken, zijt nog neer door goeie smaak. Maar hij kent wat witte woorden op een Polak dat er daar docht. En zak krijgt er Sina akkoord en elk protest is om een ocht. Friesland stjongt, maar amper min hij er ook van dampend vee. De eerste snee, dat alles is voorbij. Friesland stjongt, en wat ik roek is mis. Het draait enkel maar om ego's, net om dat wat wichtig is. Het draait enkel maar om ego's, net om dat wat wichtig is. Dank u wel.
Even een changement, want ik zei het al, Jan, die maakt per nummer wisselen. We konden dat net oors bedenken, want oors dan moesten de orden wisselen. Dat zie ik net zo volle doel. Dus we wachten even tot dat Jan weer klist. En dat over het laatste nummer van het setje. Dus die er een paar meer op die cd, hè. Voor de mensen die hem intussen al hadden, die had het schenken. En wie had er ook al maar willen moet gaan. Het laatste nummer wat we nu spelen, dat is Geen Speed. Ik weet alleen nog net meer hoe we begonnen. Weet je hem dat, jongens? Johanna en Jan. Johanna en Jan. Ja. Ouders waarom? En ik praat graag hoe je het ziet. Gewoon vinden dat vreemd. En ze is het dood en bestuur. Maar wat ik nou ben, komt uit dat verliezen. Je hoeft bij mijn hart, mijn ziel en mijn moed. Dus ik ga geen spit van het in dag van mijn leven. Ik deed wat ik deed, stem mij nemen in het kring. En moest alles doen, nee ik zo niet verhoren. Wil altijd mezelf, soms dwars en rebels, maar nooit heb ik speel. Ik roem mijn paard, net altijd in een leiter. Hier vaak nog, de wind jocht in de sneeuw. Maar hoe zwier ik de strijd, het had me net brutsen. In Delling zat je, of ik kwam er weer uit. Vaak slijt het lok, net voor het griepen. En toch is het mis, net saffier bij mij wij. Maar ik zie je het net, in je of in ocean. Het zit in mijn bij, in mijn vrienden en in mij. Dus ik ga geen spit van het in dag van mijn leven. Ik deed wat ik deed, stem mij nemen in het kring. En moest alles doen, nee ik zou niet verhoren. Wil altijd mezelf, soms wij zijn rebels, maar nooit had ik speel. Wil altijd mezelf, soms wij zijn rebels, maar nooit heb ik speel. Dankjewel. Ja, wauw. Dankjewel, Gurbe Douwstra en alle muzikanten. We zijn nog net helemaal uitpraat, maar in ieder geval de muzikanten Tiegen bij Tiegen op INI. Wander, bedoel even steen als het worst. Oké. Ja, ik ga je nog een omhingen die met de game spelen. Ja.
Oké, best genoeg. Ja, dus dat is dubbele chance die wordt. Dat hij soms, hè? Ja, dat kan. Ja, kom mooi uit. Op een paard, dames en heren. Lekker nog één keer duidelijk zeggen. Hij is officieel Joert uit. Zorg even op zijn site, Gurbe Douwstra, of even Facebook of wat dan ook. Is hem bestellen. Het zien prachtige nummers erop. Het viel een beetje als thuiskom. Letterlijk en figuurlijk, Gurbe. Dat vind ik prachtig dat je van mij de waan was. Maar doe is er natuurlijk terug onder oren. Maar er moet een cd's verkocht worden. Want dit zijn jongere projectjes. Ja. Nou ja, het kost al die er zit. Maar goed. Mensen kunnen besstellen. Ja, onder mij dit weekend, onder mij snijden. Mensen die het onder mij snijden via de website bestellen. En dan tot maximaal 100, want ik wil zeker een beetje een fatsoenlijke kans van 2% voor zelfs. Tot maximaal 100, de eerste 100, die krijgen een genummerd en gesigneerd exemplaar. Dat doet het helaas net mij, want dan heeft het 000-nummer. Maar goed, van 001 tot, nou ja, Savolle er één aankomende snij verkocht binnen. Die laat je mij voor 2 huiskamerconcerten. En dan denken mensen, er binnen al een paar die binnen aanjakken. Die zeggen, ja, ik wil worden een cd, maar ik hoef geen huiskamerconcert, want ik weet een lied. Ik kom ook voor één alleen nog te spelen. Ja? Dat maakt mij niet uit. Dus er hoeft net voor de Street te zitten. Je past je gewoon onder de omstandigheden. Ja, ik pas me gewoon onder omstandigheden. Dus, en ik doe dat terug heel Nederland. En ik wil die vragen, als je dat worst, na je weekend, het rint tot aankomende snij, die actie. En dan na je weekend heeft die laatste naar de wind voor de vakantie ook lopen. Dan ben ik al mijn vakantie, maar dan kan wel een telefonisch contact hebben. En als je dan de trekking doorst, dan is het eerlijk namelijk. We zitten ergens. Ik zit ergens bij Rotterdam in de buurt. Ja. Maar dat vind ik wel eerlijk. Dan krijg je gewoon van mij envelopjes mijn noemers erin. Van die noemers die mij doen. En dan look ze er 2 uit. En dan hebben we telefonisch contact. Dan heb ik de list erbij. Ja. En dan kan ik voortdaags in het programma vertellen. Oh, nou dan heb die en die hebben. En dan maak ik misschien wel naar Venlo of naar Woudrichem of naar Assendelft of weet ik veel waar. Ja. En ken ik Texel nog weer eens, heb ik wel jongen, dus overal. Ben je Friese moeten zien waar je in IJsland, maar ik wil kunstskillen, Siberië. Hey, er zijn wel restricties. Ja, ik heb er wel wat voorwaarden over. Het maakt in elk geval binnen een privéadres binnen de landsgrenzen van Nederland, Willem. Ik denk dat smarren we even een mooie reis gewoon. Nou goed. Meester Jet declareren, kun je het skil. Goed, dat vooral mij, gurbedouwstra.nl. Of FRL ken ik nog door mij voor op een paard bestel die cd. En waar Witkuis dus, dat thuisconcert. En nogmaals, de ruimte van de Kamer bepaalt mij hoeveel man vrouw je Gurbedouw komt. Zo simpel uit het een week vreed. Dus de loterij dan maar even in de studio in Noorderwien. Even los. Ongelooflijk. Had de vaststelling in de lawaai. Takemier en is uitverkocht. Ja, wow. Ja, dat verbaas ik mezelf wat door. Ja. Ik zal begin Takemier met een soloprogramma op een paard. Ja. Waarbij ik overigens wel weer help krijg van Jan en Wander en van Johanna. De bekende gezicht. Ja, ik sta net alleen nog op het podium, gelukkig. Want de hek krijg ik uitlijn waarom het dat net verstandig is. Maar dat wordt een theaterleertjesprogramma. Met verhaaltjes, met anekdotes. Maar vooral ik met leertjes die dan wat mij ook te krijgen in dat verhaal. En daar heb ik de première gepland op 31 januari in Lawaai. En toen zei ik, toevallig op de site van de Lawaai. En toen zei ik dat bij die vaststelling uitverkocht stier. Fantastisch. Ja, alleen nog Safir in het voor. Dat ik van, dan ben ik een hele grote mensen die ben wat misschien teleurstellen als er graag in wilt hier. Ze hebben nog wat stoelen vrijmaken. Dus ik geloof dat er nog weer voor die vaststelling toch nog weer een 25 kaarten beschikbaar kan binnen. Ja. Dus mensen die er nog belang bij hebben. En dan ging natuurlijk de provincie nog in. Ik zit nog op zo'n 8 oren plakken. In de Gediek, in Jereveen, in Snits, in Frencher, in Boetenpost, in Nes. Neem maar op. Dus mensen hebben kansen genoeg om de vaststelling te zien. Fantastisch. Dus de zaal derde in ieder geval uitverkocht. Als het die wemplak draagt. Prachtig. Maar het gaat goed met Gurbe Douwstra, dames en heren. Want het album is uit. Vaststellingsrennen om te raken. En Friesikana misschien nog gevolgd. Drokker is ooit. Ja. Blikje. Ja, dat is, dat zeg ik heb er tijd voor. Hè. Dus dat is, dan kan je jezelf ik drokmeidje verzellen. Nee, maar dat is weer leuk om te doen. Net stapje. Blues lastig van. Ja, ik doe aan. Graag. Ja, ik ken nog altijd dat wat ik van die kregen heb bij mijn oorskiën. Nou, de hog is er nog een hè? De onbeperkte wildcard van. Absoluut. En die stiert ik nog. Ja. Gurbe, dank u wel. Mooie plaats. Dank u wel. Ja. Volgende week vrijdag dus de winnaars. Straks Night Nice, Marcel Smit, mij de hele handel en nog volle meer. Graag dadelijks. Als het klaar is bij het werk. Als de beer van de opvang helst. Als het tijd is om eten te zien.
Dan is er Wijstra op wij, maar Harm Wijstra. En ik praat hierbij hoe de Nijs van de Dij. Werd het verst, je in het verkeer en ik draai vanzelf de beste muziek. De beste ik maar best en was doe ik maar dost. Assen van Fjouwernotzon. Wijstra op wij. Boebat speelboerderij. Dit is echt leuk voor Heitemem, Pakenbeppen, omkes en tantes. Kijk op boelbart.nl/speelboerderij. Dat is leuk. Hoera! Hey koopjesjager, het is sale bij Xenos. Met kortingen tot 70% op alles voor jouw zomerhangout. Zoals kussens met tropische print vanaf $3,50. Shop in een van de 150 winkels of online, maar op is op. Ontdek het, Xenos. Sommige beslissingen veranderen uw leven. Zoals kiezen voor de Range Rover Evoque Hello Edition. Ontdek een nieuwe wereld in design, kwaliteit en rijplezier. Op de weg en off-road. Standaard met automaat, vierwielaandrijving, navigatie en nog veel meer. De Evoque Hello Edition. Beschikbaar vanaf €61.990. Financial lease vanaf €399 per maand. Meer informatie op landrover.nl of bij de dealer. Land Rover. Above and beyond. Last van gevoelige tanden? Ga naar Trekpleister en koop Sensodyne. Nu heel veel Sensodyne mondverzorging. 2 stuks voor maar €7,99. Trekpleister. Altijd meer drogist. Voor jou, ook online. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Door Almegens met het NOS-journaal. Schiphol verwacht deze zomer 12,8 miljoen passagiers, iets meer dan vorig jaar. De luchthaven zegt goed voorbereid te zijn op de vakantiedrukte en neemt opnieuw maatregelen om lange wachtrijen te voorkomen. Er is meer personeel en zogeheten crowdteams moeten passagiersstromen in goede banen leiden. Schiphol heeft ook dit jaar meer plek voor reizigers die met de auto komen, want er zijn 3000 parkeerplekken bijgekomen. Begin augustus wordt de grootste drukte verwacht door vakantiegangers die vertrekken en weer naar huis komen. Voorzitter Juncker van de Europese Commissie zegt dat het proces dat leidde tot de voordracht van Ursula von der Leyen als zijn opvolger niet transparant was. Op een persconferentie betreurde hij dat niet opnieuw is gekozen uit de zogeheten spitsenkandidaten, die zich voor de Europese verkiezingen voor de functie kandidaat hadden gesteld. Juncker zei verder dat de procedure 5 jaar geleden wel helder was toen hij werd gekozen. Ik was helaas de eerste en de laatste spitsenkandidaat. Iran dreigt een Britse olietanker in beslag te nemen als de Iraanse tanker die bij Gibraltar aan de ketting ligt niet wordt vrijgegeven. Britse mariniers namen de Grace One donderdag in beslag. De supertanker was met Iraanse olie op weg naar Syrië na een omweg via Kaap de Goede Hoop. Iran is een belangrijke bondgenoot van de Syrische president Assad. Zowel tegen Syrië als Iran zijn internationale sancties van kracht. Het slachtoffer van het schietincident gisteravond in Houten is een man van 55. Hij werd in het centrum in een geparkeerde auto onder vuur genomen. De man was café-eigenaar en zou volgens RTV Utrecht een bekende zijn in het criminele circuit. Ook zou hij flinke schulden hebben gehad. De man werd doodgeschoten terwijl hij op de passagiersstoel zat. Zijn vrouw zat achter het stuur. Het weer vanmiddag zonnig met soms wat bewolking. Blijft overal droog. Het wordt 19 graden in het noorden, 26 graden in Limburg. Morgen in het zuiden zonnig, waarbij het 27 graden kan worden. In het noorden blijft het bewolkt en kan wat regen vallen, bij hooguit 17 graden. Dit was het NOS Journaal. Als is het 2 uur van Noorderwiel Live op deze vredemedie. Mijn onderhoor Marcel Smit, mij de hele handel. Had ons te krijgen bij het Frieske Prijs Festival. Ik Volker Hans is hier te gast. We gaan nog een singer-songwriter bij de Vleugel te staan. En Fisk en de Stereo Machine zal ik nog optreden. Graag gedaan, Alex. Opel presenteert de Opel Karl 120 jaar edition. De meest complete uitvoering ooit zit niet alleen bomvol luxe. Je kunt hem nu heel uniek maken met je eigen naam. Stap je nu in de Opel Karl, dan rijd je dus zomaar in je eigen Opel Lieke, je Opel Marie, je Opel Mohammed of de Opel Look. Hé, dat is mijn naam. Nou, dat klinkt best goed. De supercomplete Karl is er al voor €199 per maand via Opel Private Lease. Op basis van 60 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Kijk op opel.nl. Nu bij Kruidvat de Brown Silk Appeal 5 epilator voor slechts €39,99. Plus gratis Oral-B Vitality elektrische tandenborstel. Dus een lachen en stralen doe je bij. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig.
De steekmug, de tijgermug, de kriebelmug, de irritante mug. Gelukkig is er Afterbite. De handige pen die je snel helpt na de steek. Afterbite, nu verkrijgbaar bij Kruidvat. Bij Specsavers Audiciënt krijgt u nu tijdelijk 2 hoortoestellen zonder bijbetaling. Ongeacht waar en hoe u verzekerd bent. En dat geldt nu ook voor onze nieuwste hoortoestellen, die u rechtstreeks kunt bedienen met uw telefoon. Zo kunt u muziek beluisteren via uw hoortoestellen en zelfs een telefoongesprek voeren. Dus waarom zou u nog langer wachten? Kijk voor de voorwaarden op specsavers.nl/horen. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede bedrijf van het muzikale dwarsplein van Friesland, Noorderwind Live. Het komen oeren aan, dus al die live optredens. Maar we beginnen ook nog wat doen met een gedicht, spoken words, om correct te wijzen. Jan Kobus Seuninga, die zit hier achter de bar, nog lekker relaxed. Leuk dat je erin bent. Welkom. Nou, bedankt. Ja, de meldde me van de week van, ik ga wat leuks, ik heb een leuk gedicht. Vertel. Bij City Proms was dat, hè? Ik als streekdichter van Noordoost-Friesland was ik gevraagd om een gedicht over Kolmar oproeren. Het zit in mijn gemeente. Ja. Dus schreeuwen. Nou, dat hebben we gedaan. Het in de documentkrant staan. Ik denk, nou, het past hier wel mooi bij straks. Nou, je bent altijd welkom, dat vind ik altijd leuk. Docht dit ook in de vaststelling of is dit gewoon een gedicht oer de vaststelling? Nee, het is gewoon over de Kolmar oproer. Ja. Niet over de voorstelling. Nee, maar docht toen mij daarin, de vierste mij op. Zover ik weet niet. Nee. Maar misschien, ja. Misschien bellen ze nog. Ja, na dit gedicht misschien. Ja, dan moet ik even checken. Ja, je weet het niet. Nee. Wanneer is het? We zullen even checken. Want ik ga een man hier in de studio. Die weet er meer van, want hij speelt er een rol in. Dan ga ik het door Marcel Smit. Joert mij de hele handel. Jelmer Hariksma, Wander van Duin. Wander Suverkijk met Gurbe. Maar nou weer in met de hele handel. Marcel, hoi, welkom. Hey Willem. Hoe is het? Ja, goed man. Druk denken, hè? Ja, het is wat hectisch, maar ja, dat is toch mooi. Kost nog correct bij Kolmar oproer wij. Hoe zit het dan? Hoe zien die dagen er vandaag op dit stuit uit? De laatste weken is het elke jaar van een uur of 6 tot een uur of 12 in een beetje kalm. Ja. We hebben juist de première. Hoe gaat het? Ja, dat is fantastisch. Ja. Ik ga iets er nooit meemaken. Spannend. Ja, nou, maar ik wel net, hè, want toen ben je er op daaruit. Dus maar ik kom op eerst in een soort van ponykarren. En die pony maar begint erin. Dat is de enige stress, hè? Ja, dus, maar dat haast net in de hoon. Hij speelt de tekst of dan? Ik ga wel redelijk wat tekst. Ik wat jong. En ja, dat is toch wel heel mooi. Want ik speel in mijn oerpaken. Ja, de familie Levy, hè? Ja, dat zit in de familie. Ja. Wist ze dat? Nee, want ze zijn op onderzoek uit West, maar... Ja, en toen zeiden ze van, nou ja, we gaan van een aantal bekende Friesen willen we graag een stam bij hem publiceren. En mij wil die van die publiceren. En ik zei, waarvoor dat dan? En toen kwam het, dat gaat baltje al in. Ja, prachtig man. Goed, toch is dat net de onleiding om daar je te vregen, want de spelers op het Friesk op Ries Festival, letter in het laatste van dit programma hebben we in dat kader nog volk hier te gast. Maar ja, ik denk een mooie onleiding om in ieder geval die en de beide heren eens even uit te nodigen. Ja, en ik kreeg het album van Gurbe Douster hier, de presentatie gewoon op een paard. En toen ben ik nou, Jim, mag ik zeggen Jim of Do? Hoe werkt dat? Ik mijn nieuw album bezig. Ja, wie? Ja. Het is, want zij is dus net alleen. Dat is hetzelfde als mijn Gurbe. Maar wordt het een Marcel Smit plaat? Wordt het een Marcel Smit met de hele handelplaat? Of heel wat oors weer? Nee, het wordt een Marcel Smit plaat. Ja. Want wat Gurbe kom ik al die horen, muzikanten. En ze komt nog een striekkwartet noemen dat met al die opnamen. Dus het wordt vrij breed. Ja. En we had in 3 stikjes hakt. Dus het is een beetje bluegrass-achtig. En het is een beetje wat Americana-achtig. En dan had je nog een blokje speciale projecten. Ja. Special project. Ja. Ik ben benieuwd. Ja, nou ja. Dus, maar we gaan nog jouw nummers heb ik goed opname. Maar met drums en alles. Okay. En als ik op paard ga met de hele handel, dan ben dat Jelmer en Wander. Dat is gewoon mijn live act. En dat had natuurlijk even een tijdje stil aan. Vanwege het stapje van Wilters bassist. Gelukkig kan Wander op contrabas spelen. Dus dat wie gauw klaar. En ja, ik ben heel blij met Jelmer erbij. Dat is fantastisch. Heel andere sound, maar fantastisch. Zet Gurbe zijn een echte gitarist. Mooi dat je erbij bent. Welkom. Dankjewel Willem. Goed. We kunnen wel uren praten, maar dat doen we net. Nee.
Eerst even 2 nummertjes. Ja, nou ja, deze is de sketting je verdien we even mee beginnen. Hè? Willem Bootpiek. En het versje heet De Woon. Ik ben ervoor. Marschall Smit, mij de hele handel, live in Noorderwien. Er is een krieter in Friesland met een wichter ben bloed. Werd op een beenbal een twam bij graag groeit. De mensen ben rustig, zo de kat uit het been, maar stiert de kat om de grond, zoals een kleer van die steen. Er is een krieter in Friesland, er zit de handel in bloed. Alles is daar te keer, praten keer ze daar goed. Blijven lieds mezelf baas, de groot vader nog. Wat een net kind, dat komt daar van ook goed. Neem me mee naar de woorden, daar wat ik het liefst ben. Naar het land van mijn orde, daar krijg ik een goed zin. Breng me weer om naar je plak, laat het leven niet vol. Neem me mee naar de woorden en mijn batterij. Er is een krieter in Friesland, een onvermeld. Op het zand tussen pingo's ontkomt haar net. Van jaren ze het sterren weer. Zonder nijzen te worden, krijgt de krant het pas weer. Neem me mee naar de woorden, daar wat ik het liefst ben. Naar het land van mijn orde, daar krijg ik een goed zin. Breng me weer om naar je plak, laat het leven mee vol. Neem me mee naar de woorden en mijn batterij. Er is een krieter in Friesland, ze smoken en zagrien. De singles met Jelsen hadden hier een saasteen. De spit keek het ver, ze binnen net meer. Maar het werk bij de boer is nog heel tijd net klaar. Naar de woordbandjes gaan, de scariontjes weer aan. De insjes maat vast, het gas maat van het land. En werd hier de vracht, ik heel nog kom. Ik bloe een deel van die wal, ik kom altijd wel. Neem me mee naar de woorden, daar wat ik het liefst ben. Naar het land van mijn orde, daar krijg ik een goed zin. Breng me weer om naar je plak, laat het leven niet vol. Neem me mee naar de woorden en mijn batterij. Neem me mee naar de woorden, daar wat ik het liefst ben. Naar het land van mijn orde, en ook zelfs net meer kind. Wil ik weer om naar je plak, laat het leven niet vol. Neem me mee naar de woorden, lees me daar. Lees me daar in de grond. Dank u wel. Ik ga voort even terug met een versje. En dat versje dat is verneemd naar ons lekkerste Frieske slokje, Berenburg.
vaak succes. Achterover doelloos, ze namen alles wat ik hier. Ik wist net meer waarvoor ik stier, maar ik stier alleen. Keer op keer en alleen staan, dat wil ik nog net meer. Oh, Berenburg, blijf me trouw naar je slot van die, viert ik elke vrouw. Het begon betiert, mijn zwarte gels, die dacht alleen ohne zelfs. Maar Geertje haak u dek bezocht, de hier na hier keer al haar nocht. Ali voor die vis te drop, hier ding wie wist, voel je levensloop. Oh, Berenburg, blijf me trouw naar een slot van die, je dik elke vrouw. Mijn Duitse krieg aan hem erbij, en dat gezelste niet voor mij. Linke hier met mijn muziek, jouw gemiste romantiek. Wie ik de deksel hier doet die pot, hier ding wie wist, ze maken me kapot. Oh, Berenburg, blijf me trouw naar een slot van die, vier dik elke vrouw. Ja, man! Hakkers leefde kort, maar dus alles mij kreeg dekt die nacht. Op Tinder kwam ik lutskets in, een van de app, ja daar staat in. Dat wie op mij zingt er niet, een ding wie wees, voor mij niet werd het. Oh, Berenburg, blijf me trouw naar een slot van die, viert ik elke vrouw. Maar die vrouw je liet een missagin, wat ik er eigenlijk best zonder ken. Ik flirt je nou de hele dag, dus ik thuis maar een slokje krijg. Ja, ik stie alleen, keer op keer, maar alleen staan, dat wil ik nog net mee. Oh, Berenburg, blijf me trouw naar een slok van die, hier doe ik elke vrouw. Oh, Berenburg, blijf me trouw naar een slot van die, hier doe ik elke vrouw. Oh, mooie flessen, trouw mij mee, pas bij de glasbak schiet ik van die. Geweldig. Marcel Smit, mij de hele handel. Together met Ella en her man. Reiziger, Gerbert van Dekken en het Gruttegod. En volk zullen ze komende snijn vanaf 3 uur trouwens. Het Frieske op Ries Festival muzikaal begeleiden, om het zo maar zo te drukken. In het theatertuin in Ries. Prachtige locatie natuurlijk. Onderhoorn dus met Marcel Smit en de hele handel. Mag ik het even goed zeggen natuurlijk. Er wordt een wisselen van instrument. Kunnen wij mooi nog even in een piffel praten? Want doe maar aan echt als een gek weer waarom of naar column. Hoe zit dat? Nou, ik moet eerst even dit hè? Ja. Ja. Dus nee, even rustig hoor. Hoeveel vaststellingen komen er dan? Nou, de Tiesdi is er nog een vastplak. Dus het eerste weer de première tot en mei Tiesdi. Ja. Maar het weer zo manmachtig enthousiast al. Ja, dus het kan best nog wel wijzen dat er nog wat meer een vastplak wordt. Maar, ja, en dan komen we dus naar Frieske Prijs. Ja, dat zit er al even terug in, hè? Nee, dat zit er net terug in. Oh. Dat hikkel er staan. En daar had ik echt een heel soort zin om. Want zoals het merkt is het gewoon echt een feestje om mij zulke muzikanten te spelen. Ja, ben fantastisch, hè? Ja, en we hadden een heel wisselende set. Hè? Dus we doen dit soort dingen. Maar we doen ook toch wat iets akoestische dingetjes en zo. Nou. Dus het wordt echt een feest. En dat wordt, als het de meerlijst echt weer een opmaat naar je orenfestivals om echt met je trein dat op te spelen. Dus daar ga ik heel soort nog doen. Vol view. Vol view, absoluut. Aan woord vakantie hoop ik nog. Ja. Komt er nog wat onthouden? Ja, waar stond ook alweer in? Scotland. Oh, nou, misschien is je ook gedaan hoor. Ik kan wel een berg beklimmen daar, joh. Daar hebben we het wel. Maar dan heb ik net hoe berg, maar hoe whisky. Hè? Dan gaan we de whisky, ja. Leefde en whisky.
2, 3, 4. Ik zorg hier om terug door mijn kracht. Niet snel train, die waard niet wat te vullen. Hier is alles via-die-uur. Vlijf die zelfs terug het vuur. De blik te leven, de dagste duur. Ben ik hier niet net meer zo stoer. Maar als whisky zelfs niet meer door. Waar is het knopje van het uur? Woon net tot in mijn sasje. De week zal die omtrent om mijn kracht. Niet snel train, die waard niet wat te vullen. Hier ons alles via die uur. Vlag voor die zelfs terug het vuur. De blik te leven, de dagste duur. Ben ik hier niet net meer zo stoer. Maar als whisky zelfs niet meer door. Waar is het knopje van het uur? Ik woon net tot in mijn sasje. Je train met dat kustrode boom. Kies mij niet mij op deze dag. Als is alles om me nog. Ik ging naar het spoor zonder vraag. Doe als de kaartje, maar doe maar zelfs wollen. Stap nummer 1, wie ging ervoor? Ben toch beter als die hoor. Begin of je er mij ook hoor. Dus ik die show en ik ben smoor. Maar als whisky zelfs niet meer door. Waar is het knopje van het uur? Ik woon net tot in mijn sasje. Oors is mijn leven om en om. Koop je met een veske dieper door. Leeft en whisky. Mooie clip zit er ook bij trouwens. Dus show die vooral nog eens even op YouTube. Man, dit klonk wel lekker die allemaal. Dankjewel. Dankjewel Willem. Ja, valt het een beetje mee, man? Ja, bevalt best. Ja, zeker. Het is ook leuk. Ja. We hebben het goed, dus dat is belangrijk. Feestje vieren. Ja, zeker. Zeker. Dankjewel. Ik ga nog even wandelen, want hier dubbel het chance wordt. Best no clear. Ja, jammer hè? Ja, hè? Ja. Nou, dan mag ik met de oren ex mij doen. Ja, goed idee. Ja, blijf lekker staan. Wander, dankjewel. Marcel, doe gisteren eten, begreep ik nooit in worden. Dan gisteren kalm maar oproer. Snijden Meekie Fries Caprice. Dames en heren, nogmaals vanaf 3 uur al die Friestalige acts in die prachtige theatertuin. En dan hoop je een hoop festivals deze zomer voor jou. Ja, en de man. Ja, zeker. Maar laten we eerst lekker beginnen op snee. Ja. En we spelen al mooi betierd, dus dat is mooi dat het tuin en ik vol zit natuurlijk. Ja. En dus nee, ik ga er echt een heel soort zin in. En het is een van de mooiste plakken om te spelen haast in die hoeken. Dus nee, het is fantastisch. Dat mooi waar ik dan. Dankjewel. Marcel Smet bij de hele handen. En die roem je op en dan komen er al even artiesten bij. En ik ga nog een man te gast. Straks naar het trein praten we alleen Volkert Hans. Even spelen. Stiert vader door en die leert ik de graag in. En uit de gere voort de keer van wat rest zinneski. Mijn koffer stiert kleer
En de deur gaat op slot. Wat kwaak het ek wordt. Ik ben even voort. In alle landen werd ik kom. In alle talen die ik ken. Door alle mensen die ik tref. Viel ik het weer. Ook is er net een goed versteer. Hoe wat voor zeeën ik herken. Get ik die in een mooie toon. Dan viel ik meer riek. Dat is de taal van de muziek. Pak ik dus weer uit. Zo vaak als ik wil, komt dat voorbij. Als ik mijn eigen sluit, dan jer ik mijn zaaks weg. Die het elk versteert. Ik vreeg het hem af. Waar hier nou heen een keer. In alle landen werd ik kom. In alle talen die ik ken. Door alle mensen die ik tref. Viel ik het weg. Ook is er net een goed versteer. Hoe wat voor zeeën ik herken. Ken ik die in een mooie toon. Dan viel ik meer riek. Dat is de taal van de muziek. Klank gaat altijd vroeg. Vier door alle grenzen. Dat ik echt graag show. In alle landen werd ik kom. In alle talen die ik ken. Door alle mensen die ik tref. Viel ik het weg, ook is er net een goed versteer. Hoe wat voor zeeën ik herken. Ken ik die in een mooie kool. Dan viel ik meer riek, dat is de taal van de muziek. Applaus, prachtig. Applaus even van Marcel Smit. Ja, die tekst is het. Mooi tekstje, Marcel, dank je wel. Ja, je doet het wel netjes, toch? Ja, keurig. Ja. Dank je wel, jongens. Straks meer met Volkert Hans en nog volle meer live muziekje fruit. De Noordwijk Studio, maar eerst het nice. Gaslicht.com. Dat is makkelijk en eerlijk energie vergelijken. Bespaar tot honderden euro's op je energierekening met onze super eenvoudige overstapservice. Door consumenten beoordeeld met een 9,4. Heb je toch nog een vraag? Dan staan onze energiespecialisten 7 dagen per week voor je klaar. Dus waar wacht je nog op? Ga direct naar gaslicht.com. Bij een onderhoudsbeurt krijg je een gratis APK en gratis pechhulp. Allebei gratis, dus. Opel Onderhoud. Lekker duidelijk. Sterk staaltje Opel. Zowel de Consumentenbond als tv-programma Kassa bevestigen dat Jumbo goedkoper is dan Aldi en Lidl. Bij Jumbo hebben we namelijk altijd lage prijsproducten en de beste seizoensaanbiedingen. Zoals Kiezenmix fruit met druiven, blauwe bessen, wilde perziken en nectarines. 3 voor €4,50. Jumbo, elke dag euro's goedkoper. Beweeglijk zitten is beter zitten. Prominent vindt dat een stoel iets voor je moet doen. Je ontspannen en activeren. En vooral je optimaal ondersteunen. Zodat je weer uitgerust en fitter opstaat. Gratis zitanalyse en stijladvies. Maak een afspraak voor bij u thuis of kom naar de winkel. Prominent, de stoel die je beweegt. Rij jij net als ik ook weinig in je auto?
Ik heb nu Bundels, de voordelige autoverzekering voor als je weinig rijdt. Check jouw besparing op bundels.nl. Bundels met een Z. Acute diarree? Kruidvat helpt je. Neem direct Lotie met Duo. De unieke gepatenteerde samenstelling remt diarree en vermindert buikkrampen bij diarree. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Bespaar op je autoverzekering met Bundels. Een initiatief van Nationale Nederlanden. Landleven is het tijdschrift voor de buitengenieter. Met alles over de honingbij en de lekkerste recepten. Lees ook over stevig tuingereedschap en een uitdagende zomerpuzzel. Landleven is deze maand super dik en ligt nu in de winkel. Het is zomersale bij Carpetride. Alleen nu krijg je kortingen tot wel 50%. Dat is heel veel voordeel op vloeren, vloerkleden, gordijnen en raamdecoratie. Wees er snel bij en profiteer. Carpetride, de vloerenspecialist. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Aas is terug bij Noorderwien live. Nieuwsgierig optreden, Siemkes aan al nog verwacht. Maar eerst het thuis uit de provincie met Dieter Sijers. Er is op het stuit een grutte uitslaande bron in een loodsonde van Sminiawaard. Dus kan Haskerdieken en Oude Boon. In die loods zit een transportbedrijf. Er zijn 6 brandwachtkorpsen uitgerukt om het vuur te bestrijden. Zij bezieken het Wenhoes op het Hiem te behouden. Omdat er te min wetter in de buurt is er ook een grut wettertransport onderwijs. Verslagjouwer Andries Bakker die is bij de bron. Andries, hoe is de situatie daar? Ik sta bij de ingang van het diekje naar Rinsema Transport, RT Transport, want daar is de brand in de loods. En als ik dan verderop zag, dan zag ik dat de loods werd nog een heel soort reek te zien is dat er al komt. Brandwacht die docht het zo op het eerste eeg op het gemak, dus het liep het wel onder controle te wezen, de brand in de loods, dat hij dus net oorslaan is naar het Wenhuis. Maar een enorme reekontwikkeling zag ik op dit zuid. Ik ben op een plaksting en werk net in de reek. Dat zie je krek al, want daar ben ik asbest linten pleers. Dus je moet altijd het zeker van het onzeker nemen. En net duidelijk is dat er in die asbest vrijkwam is. Maar het liep het op dit stuit onder controle. En het zo'n enorme brand was, omdat ik jet heb een heel soort autobahn en dat soort gwot in die loods en bij de loods lag. En dat wil vanzelf dan wel banen. Maar het liep het zijn in eerste instantie onder controle. Maar je kon het vanuit de sneldik, als je van de kant van Grauw Akkerm kwam, kon je de brand tot in een wiede omtrek zien. Safvolle reek kwam daarbij vrij. En inderdaad is er sprake van dat er te min wettertransport onderwijs. Ik steen bij de kabels die uit de sleert zo'n 100 meter van de loodsouw. Dat daar het wetter tapen wordt en dat wordt dan toch die leiding, zat ik het hier nou zo de buizen, wordt het naar de brand tabracht. Maar het slimste liep het dus nou onder controle te wezen. Fase 4, we dat ze kennen. Een enorme reekontwikkeling, dat zal nog wel even saborderen. Ja, wist al wat er op het stuit, wat die brand uitbredt, wat er meesken in die loods wien? Dat is net wat ik jet heb ontnota van de commandant van de wutvierde van de brandwacht, Mark Sisser. Die is hier op dit stuit. Ik dwaande om informatie te garien. Wat ik wel zag, en dat is correct toen ik er wie, kwam er nog een ambulance del. Die stiert op dit moment opsteld in het Stekelaan bij de brand. Dus het koelwijze dat er uit voorzorg een ambulance hier in de gang is. Maar misschien dat er ook wel in een reek binnenkregen heeft. Dat is speculeren, dat zal ik haast nog verifiëren. Maar dat er echt mensen in de loods aan de gang wien, dat is mij net bekend. En dat denk ik eerlijk zijn ik net. Nee, dan hier is toen een grote reekontwikkeling. Waar loopt die reek heen, hè? Die roekt, had ik het een beetje goed richtingsgevoel in het zuidesten. Nou, het zuidesten daar dus als je opstelt steen aan de eerste kant van het Jereveen, die kant op, zo dan de reek heen gaan. Maar als ik dan zag waar die reek heen gaat, dat ben vooral stikken loon. Er liggen net huizen in dat stuk werd de reek heen gaat. Dus dat valt al daar. Alleen nog je maakt er natuurlijk wel uit voorzorg de reek net opziekje. Dus mensen die ik te zien, want er zijn natuurlijk een heel soort mensen die parallel aan de sneldik tussen Akkerem en het Jereveen de auto stilzetten en die tjuggen naar die brand. Ja, die moeten hun wossa opstellen dat ze net die reek inademen, want dat is natuurlijk net goed. Nee, dat is nooit goed. De zwarte brandwacht, ik altijd in de brandwacht had het trek hoor op Twitter al eerst dat het er druk is, maar mensen die naar de brand steen te zien en dat ze graag de romte gaan willen, de helpt ze eerst. En hoe liep het dat?
Nou, wat ik dan ben, is net meer die oude dikjes, maar bij Hasker Dieken. Want daar staan vooral de meesten opsteld die zitten te zien. Want van daaruit heb ik een redelijk zicht op deze brand. Ik ben Trorrieden en ik ben aan de andere kant van de borkerij kwam. Werd eigenlijk alleen maar de brandwacht en de politie komen mij. En een paar meesten van de parsen waaronder ikzelf. Dus werd ik de brandwacht die dat werd er wel heel wat ik krijg zei. Daar is het dus net rok. Dat ken ik net, want de politie had elk niet in zien die je niks te ziek in heeft. Maar aan de andere kant, daar is het wel degelijk drok. Maar nog net in die mate dat er verkeerssituaties ontstaan die gevaarlijk binnen. Helder, dank u wel voor nu Andries Bakker bij die brand. Dus onder Van Sminia tussen Hasker Dieken en Oudeborn. We hadden die op de hichte van de ontwikkelingen daar. De landelijke geschillencommissie onderwijs die boegt hem op het stuit over de toekomst van basisscholen de Giel geworden in de Tieken. De squalkoepel wil de squallen fuseren litten, maar die in de pijn omdat er te min benen op de squallen in de Tieken zitten. Maar een groep ouders wil de Giel geworden iepen horen. Zij zeggen dat er genoeg jonge gezinnen in het dorp binnen die te benen azen op squallen doggen. De marxistische van de squallen die is intern verdeeld over de fusieplannen. De Blutse partijen die komen er maar elkaar niet uit en daarom is de geschillencommissie inschakelen. Die docht binnen 3 weken uitspraak en die uitspraak is binnend. De gemeenteraad van Tietjerkstradiel die haalt een streek terug de nije Wenwiek de Warren. Die zo aan de westkant van Burgum komen matten ha. En hier bouwt we de matten aan de oorkant van de centrale as. Die kans om 150 nije huizen in Burgum te bouwen wie een cadeau van de provincie. Als teamprestage voor de 12 miljoen euro die Tietjerkstradiel mij betellen had aan de centrale as. De FNP stemde het zien omdat de partij vindt dat de wiek ten koste gaat van de natuur, zei het fractievoorzitter Pieter Eidsma. Het landschap wordt enorm schijnt als in de Warren een Wenwiek gebouwd wordt. En dat is eigenlijk uw kern van uw argument. Wij vinden namelijk Hart-Friesland mooi. Het waar dan. De loft is broen, maar de zinnen kan er bijkomen. Er zit een matige, vrij krachtige noordwestelijke wind. Het is een graad of 20. Maar hier dan hebben we eerst een beroene loft, maar kans op ruim. Middags komt de zinnen erbij en dan wordt het 19 of 20 graden. Snijn wisselen zinnen en wolken elkaar aan. Maar lijkt het droog te blijven en dan wordt het 16 of 17 graden. Heeft u een blaasprobleem, zoals verlies van urine of niet kunnen plassen en moet u katheteriseren? Coloplast biedt diverse oplossingen die uw leven een stuk aangenamer maken. Bekijk de oplossingen op blaasoplossing.nl. Heeft u last van gewrichtspijn? Ik kies Voltaren Emel Gel en ga er weer tegenaan. Voltaren Emel Gel is een geneesmiddel. De dubbele werking verlicht gewrichtspijn van knie of vinger en remt ook de ontsteking. Zo vergeet je de pijn en kun je weer genieten van de dagelijkse dingen. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Bewegen blijft plezier. Voltaren. Laat een blaasprobleem niet uw leven bepalen. Blaasoplossing.nl. Bij Fiat, Jeep en Alfa Romeo profiteer je nu van dezelfde personeelskorting als onze werknemers. Zo krijg je tot 22% korting op een selectie voorraadmodellen. Een cv of motivatiebrief? Niet nodig. Een sollicitatiegesprek of wachten tot we je opbellen? Ook niet nodig. Wat je wel moet doen voor die 22% korting is langsgaan bij een van onze dealers. De actie is geldig tot en met 15 juli. Bekijk de voorwaarden op Fiat, Jeep of alfaromeo.nl. Huidverzorging die echt werkt, dat wil iedereen wel, toch? Ik ben Marjolein Leenaerts, dermatoloog. En heb zelf een productlijn voor de huid ontwikkeld. Producten zonder poespas en betaalbaar. Dr. Leenaerts. Van dagcrème, zonnebrand tot babybillenzalf. Probeer het nu, Dr. Leenaerts. Ogen die nu naar Pearl gaan, hebben het goed bekeken. Want ze krijgen nu 3 brillen voor de prijs van 1. Koop een bril, krijg een tweede gratis en geef de derde cadeau. Breng je ogen langs. Worden ze blij van. Pearl, for happy eyes. Bekijk de voorwaarden op pearl.nl. Ken jij de huidverzorging van Dr. Leenaerts al? Probeer het zelf. Vanaf nu exclusief bij Ethos. Bij ons de leukste films en series voor jong en oud. Nu voordelig kinderkijkplezier. Hotel Transylvanië 3, Smallfoot en meer dan 100 andere topfilms. Deze zomer 1+1 gratis. Boekenvoordeel. Wij blijven je verrassen.
Associëren, Fisk en de Stereo Machine. Dat klinkt stoer en dat ben ik. Stoere man trouwens, die live in de uitsturing. Maar eerst achter de bar even een praatje. Straks zo correct zie het Volkert Hansie nog. Maar het is Jan Kobus Seuninga die zijn plak even oornaam had. Want we hadden er al een beetje gehoord. Het Kolmer Oproer. De voorstelling in ieder geval rint. Première juist natuurlijk onder met Marcel Smit. Die hier krijg ik alleen weer. En Jan Kobus Seuninga zet, liekes mij, ja, we worden ouder. Is het een leesbril of net? Of multifocaal, of weet ik veel al. Ja, dat is een hele duur van 1,50. Ja. Oké. Ja. Maar wij troffen elkaar op Cityproms, maar door apps merk ik nou van ik ga een mooi gedicht schrijven, want de beste de dichter des vaderlands, maar dan die hoeken van Friesland. Hè? Noordoost-Friesland, inderdaad. Ja. Eerst even het verhaal. Kolmer Oproer. Koest het verhaal? Ik had het gehoord, dus ik heb me even inlezen voor het gedicht. Ik ben even naar Kolm toe geweest. Ja. En toen zocht ik even een soort ingang om het gedicht mee te beginnen. En toen las ik inderdaad een Abele Rijtsers, die riep oranje boven. Nou ja, toen werd hij de cel ingegooid en dat vond ik wel een mooie aanleiding. Ja. Wat mijn eerste oranje boven was ooit in de jaren 60 een liedje van Wim Kan, gezongen door Corrie Vonk met mijn vlaggetje, mijn hoedje en mijn toeter. En dat staat oranje boven. Alleen dat had wat minder invloed, dat was een soort aandoenlijk elan zat erin. Vies van dit verhaal, ik bedoel dat hele Kolmer Oproer en dat het nou in een voorstelling zetten is? Op zich is het wel een mooi verhaal om... Bespreekt het die jongen? Spreekt me aan. Wat moeten we daar nou op zeggen? Ja, het is geschiedenis, hè? Ja, het is puur... Ja, ik heb ooit 1,5 jaar met geschiedenis zitten knoeien op mijn school. Dus... Het prikkelt wel. Ja, dat is in de loop der jaren is het wel steeds weer anders geïnterpreteerd. Ik haal even een ding van mij nou. Dit is een leesbril, hè? Ik hoef het niet te lezen. Er is ook ergens een boek verschenen van dat het weer een heel ander verhaal werd. Maar dit was inderdaad... daar bij Kolm in de buurt was echt een oranje enclave. Hè? Want de Oranjes, de toenmalige Willem was ook naar Engeland vlucht. Ja. En de patrioten waren wel echt in de meerderheid. Alleen Dokkum was echt een patriotisch hol en de rest was... Echt de dwarsbangels. Ja. Precies, denk het, ja. Hartstikke mooi. Goed jongen, doe hartstikke gedicht schreeuwen. Ja. Ik jou die... maar de microfoon voor die verse horen of voor mezelf heeft? Ik ben microfoon standaard wel even. Wil je proberen? Ja. Nee, ik tril veel te veel. Nee, ik hou me vast. Nou, het is mijn gedicht hoor. Oké. Oranje boven. Het heet Oranje boven en Oranje onder. Oranje boven. Mijn allereerste Oranje boven hoorde ik op een singeltje van Wim Kan. Gewapend met vlaggetje, hoedje en toeter, zong Corrie erover met aandoenlijk elan. In 1797 riep Abele oranje boven. Hij mocht de plaats innemen in een cel. Het was de welbekende druppel. De Kolmers sprongen uit hun vel. Met sikkels, zeis en snoeimes, knuppel, vork en jachtgeweer ging dit toen al weerbarstige volkje opstandig en vervaarlijk tekeer. Maar deze eenzame oranje enclave had toch beter moeten weten. Oranje onder. Fransen kwamen, patriotten hernamen hun plaats in de samenleving weer in. Oranjes verdwenen, weinig beweenden de vlucht van dit adellijk gezin. De oproermakers hebben het geweten. Jan Binners zijn kop kwam in een mand, werd rondgedragen in de hoofdstad ter afschrikking van voor volk en vaderland. Maar hadden de patriotten ooit kunnen bevroeden dat er nu opnieuw een Willem zou zijn? Het oranje kanaille heeft voorlopig gewonnen. Voor de patriotten waarschijnlijk zo zuur als er zijn. Nou, dan geef ik nu weer aan de derde Willem geef ik de microfoon terug. Ja, en ik vlucht naar Engeland. Ik ga wel naar Schotland op vakantie, maar kom weer om. Dank u wel. Hoe productief bent u als dichter des vaderlands van die hoeken? Ik moet minimaal 4 gedichten per jaar schrijven. Ja. In de opdracht van, ik krijg een onderwerp die in de gemeente speelt, ik krijg aanleverd. En voor de rest schrijf ik ook nog wel... nou ja, mocht er wat gebeuren of een aanleiding wijzen, dan doe je het spontaan. Ja, precies. Ik schreef nou andersom. Voor zag ik met de gitaar en dan kwam er een tekst bij. Maar tegenwoordig schreef ik al eerst even een gedicht en dan maak ik daar nog weer muziek bij. Dus het werkt nou voor 2 kanten. Kom eens bij, dank u wel. Oké, nou, tot ziens. Mooi gedicht. Oranje onder, oranje boven. Je kunt het op alle mogelijke manieren uitlezen. Ik ga naar mijn volgende muzikale gasten. Ik zal ze eerst even voorstellen. Dennis Bok, Jan Sip Faber, Hans Drent en
F.J. Fisk van de ploeg. Zeg ik het zo goed, jongens, of net? Ja. Nou ja, ik lees me voor dat op mijn briefje zit. Hoi. Ja, zit maar gewoon Fokko, ja. Ja, hoi Fokko. Maar dat is zo'n lange naam, ik denk, daar maak ik wat kwatter van. Even een mooie bio-kwatter. Ja, absoluut. Maar Hoe lang besteed je al? Nou, we zijn verleden hier begonnen met dit muzikale project. Eigenlijk met de bedoeling om Engelse covers te spelen. Jaren 80, jaren 90, want dat spreekt dus... Ja, dat lees ik, ja. Dat beetje die hoeken zit. Ja, klopt. En toen werd het verleden hier april en ik hier nog een Fries nummer op, want ik mij graag schreeuwen. En ik zei, jongens, wil je mij mee dit Friese nummer opnemen? Dat we Inus het zullen we straks ik spelen. En toen hingen we eigenlijk vrij snel de smaak te pakken. Dus we zijn eigenlijk drukker bezig met de Friese muziek. En daar hebben we nou een aantal nummers van. Dus ik mooi dat we die hier jaren litten kennen. En eigenlijk is dit voor u Friestalig, zeg maar, wel de vuurdoop. Dus dat is wel alleraardigst, ja. Daar ben ik graag het podium voor. Waar kom je hem mee? Nou, ik kom uit de Waarden. Ja? En oorspronkelijk, ik ben nou in Leeuwarden. Ja, op Sip Dokkum. Dennis Gediek. En ex-Hagen, nee, we hebben niet in Hagen in de tent. En die waren in de achter gelukkig. Dus dat houdt de zaak mooi in even. Die annexeren we mooi. Goed jongens, ik ga lekker zitten. De studio is voor je. Welk nummer begin je mee? De Wolf is waarom. Live in Noorderwind. Fisk en de Stereo Machine. Dankjewel. We hebben alles in de hand, alles al ontdekt. En ons wordt het wel makken, dat wat er nog ontbreekt. Want stilstaan om te staan, is terug in het tijd. Het water van vooruit komt, had neer ziet. Maar mij de blik op het heden, ja soms docht het zeer. Het gaat zo snel, het is zo volle, het is steeds meer en meer en meer en meer. Maar soms komt het terug en leidt de tijd even stil. Is dat een zegen of een bittere pil? Want ik ga nog niet, jongen. Toch zorg ik om je heen, want ik weet dat ze er binnen. De wolf is weer op. Hier weer voeten kan hem vissen te boven. Hij had weer om te foon in huis hij te lang. En als ze niet hier op de ras, wat is hier onder? Maak het hem niet uit, hij is lekker op een struin. Misschien wel in mijn achtertuin, als een dief in de nacht. Ze sluw en verlucht, de wolf is weer op. De wolf is terug, de wolf is terug. Want alles is behind, ja alles lijkt vast. Het papier is zo gewillig, zo hou je weinig tot je last. Maar als je van de wet en de regels van inkt. Oh, we hebben prikkeltriet nodig, ja dat is wat ik nou denk. Want mij de kennis van nou, ze is me wat maat ik dwaan. De paniek hoe het roer, op scholen wie dit op een lange baan. Het waar, de storm, de gekte van de tijd. Het gevaar, het klimaat, ja alles komt zo dichtbij. Het is de natuur, ja het zal wel wezen zat het is. Maar wie had prikkeltriet nodig, dat is wat ik dis is. De wolf is weer op. Hier weer voeten kan hem vissen te bot. Wie had weer roem te foon in huis hij te lang. En als ze niet hier op de ras, het is hier onder hand. Maak het hem niet uit, is lekker op een struin. Misschien wel in die achtertuin, als een dief in de nacht. Zo sluw en verlucht, de wolf is weer op. De wolf is terug, de wolf is terug.
Dankjewel. Ja, het volgende nummer. Wie speel je gewoon terug? Heat magneet en het gaat hoe een magneet. Ja, het is net altijd heel goed. Dus hartstikke mooi. Ja. Hoe zo vaak stond aan het licht, zo vaak afwezig, maar nooit bekeerd. Want als een magneet bleef ik om die heen je, was toch echt als het al is mij net meer los, nee. Dus jong, ik liet mij vrij, dus jong, ik liet mij vrij. Dus jong, ik liet mij vrij, ik kom net meer los van die. Dus jong, ik liet mij vrij, dus jong, ik liet mij vrij. Dus jong, ik liet mij vrij, ik kom net meer los van die. Ben ik alleen hoe bloest in mijn kop? Ben wie together? Dan denk ik stop. Want als een magneet bleef ik om die heen. Oh, was toch echt dood? Oh, is mij net meer los, nee. Dus jong, ik liet mij vrij. Dus jong, ik liet mij vrij. Dus jong, ik liet mij vrij. Ik kom net meer los van tijd. Dus jong, ik liet mij vrij. Dus jong, ik liet mij vrij. Dus jong, ik liet mij vrij. Ik kom net meer los van tijd. Oh, ik kom net meer los van tijd. Zelfs als ik bij haar ben, fluister ik die namen. Zelfs als ik bij haar ben, fluister ik die namen. Zelfs als ik bij haar ben, fluister ik die namen. Zelfs als ik bij haar ben, fluister ik die namen. Want als een magneet doe ik om daarheen je. Oh, was toch echt los? Dan is mij net meer los, nee. Dus jong, ik liet mij vrij. Dus jong, ik liet mij vrij. Dus jong, ik liet mij vrij. Ik kom net meer los van die. Dus jong, ik liet mij vrij. Dus jong, ik liet mij vrij. Dus jong, ik liet mij vrij. Ik kom net meer los. La, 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 la. Oh, ik kom net meer los van. La, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ik kom net meer los van die. Ik zei, wie ben verleden april het eerste Frieske nummer. Het heet Inus Het en dat willen we nou graag als laatste nummer voor je spelen. Alles veroordeeld, dat is een feit. Het gaat waar het komt, of hoe ik zeist. Wie komen op hier, wie gaan er weer af. Soms is het zadreig, soms gaat het samen af. Het meeste veroordeeld, de tijd had je schoft. Ik should be mezelf en het schoent in een loop. Maar er is één ding, de vrede nee. Dat zit in uw het, dat on uw deel. Friesland.
in alles wat ik viel. Mijn heiteland, jouw nebbelies, een moederbeer, een green het zie. Ah, dat net sis ik heb. Oh, ah, dat net sis ik heb. Komst u te worden of komst van een klei? Er is maar één wind die het hier altijd waait. Kleine ontwetter of krutbracht in fjeld. Van het gastrans hout tot onder jappels van het beeld. Vaak te beskieren, soms gaat het te boord. Vaak bloeien wie thuis, soms baby mooi even voort. Maar wij wie ik binnen, of wij dat ik kom. Mij de eigen dicht, vind ik het paard weer op. Friesland in mijn hart en mijn ziel, los is die alles dat ik viel. Mijn heiteland, jouw nebbelies, van Boeterbreed en Green het zies. En onder randen van het water steekt grote bier. Het zweet in de hechte, roer en vier. Friesland Bob is alles wat er zij. Dus kom maar op en meidje mindij. Friesland, oh Friesland, oh Friesland, Friesland, Friesland in mijn hart en mijn ziel. Los is die alles dat ik viel. Mijn heiteland, jouw nebbelies, van Boeterbreed en Green het zies. Oh Friesland in mijn hart en mijn ziel. Los is die alles dat ik viel. Mijn heiteland, jouw nebbelies, van Boeterbreed en Green het zies. Oh heiteland, mijn blauw en mijn green, wat vriezen vielen, dat viel geen. Dankjewel. Vis, ken de stereo machine. Straks praten we nog een piep vol, maar eerst het nice. Was ik net in de apotheek? Vergeet ik toch nog iets te vragen. Gelukkig zei de apotheker, je kunt ook altijd op apotheek.nl kijken. Voor extra uitleg of handige filmpjes. De beste medicijnwebsite van Nederland. Apotheek.nl. Ik heb nu al een tijdje zonnepanelen op mijn huis en zo was ik al flink duurzaam bezig. Maar laatst heb ik investeringen gedaan die zelfs nog meer positieve impact hebben. Hoe ik het doe? Met de experts duurzaam vermogensbeheer van ABN AMRO Mees Pierson. Die vertellen me hoe duurzaam mijn beleggingen eigenlijk zijn en waar de ruimte is voor verbetering. Wilt u weten hoe duurzaam u belegt? Doe dan de duurzaamheidsscan en creëer ook meer impact met uw vermogen. Kijk op abnamromeespierson.nl. Beleggen kent risico's. U kunt uw inleg verliezen. De beste medicijnwebsite van Nederland. Apotheek.nl. Ook voor uw vakantie. Bij Hyundai kijken we altijd vooruit. Dat laten we zien met de nieuwe Hyundai i30 N-Line. Een sportieve uitstraling gecombineerd met slimme technologie. Kom langs, maak een proefrit en profiteer nu van een extra SmartTech-bonus van wel €1.500. Kom verder. Hyundai. Heeft u een lelijke of versleten trap? Gun uzelf een Upstairs traprenovatie. Klaar binnen 1 dag, zonder hak- of breekwerk, in elke smaak of stijl. Al meer dan 70.000 gerenoveerde trappen. Nu met gratis LED-verlichting. Ga naar upstairs.com. Wij zijn er altijd en overal. Bij je thuis, op de fiets, in de auto. Wij laten je lachen. Vertellen je wat er in de wereld gebeurt. En draaien jouw favoriete muziek. Wij zijn er als je alleen bent. Of juist samen. Je ziet ons niet. Maar je hoort ons wel.
Luister nu naar de digitale radio van morgen. U hoort ons allemaal op DAB+. Het nieuwe geluid van radio. Een glad en comfortabel scheerresultaat? Ga naar Trekpleister. Nu de Gillette Fusion voordeelverpakking met 12 mesjes. 50% korting op de adviesprijs. Trekpleister. Altijd meer drogist. Voor jou, ook online. Volgende week is het de week van de digitale radio. Luister naar je favoriete station en maak kans op een DAB+ radio. DAB+, het nieuwe geluid van radio. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Freddy van Tijn met het NOS-journaal. Het gerechtshof in Arnhem heeft Michael P. veroordeeld tot 28 jaar celstraf en tbs... voor het doden, verkrachten en ontvoeren van Anne Faber. Ook moet hij een schadevergoeding betalen. De straf in hoger beroep is gelijk aan de veroordeling van een jaar geleden. Michael P. heeft toegegeven dat hij Anne Faber, die 25 was, in september 2017 in de bossen bij Soest heeft verkracht en gedood. Hij ontkent dat hij dat met een vooropgezet plan heeft gedaan. De rechter oordeelt dat hij kil en berekenend heeft gehandeld. De onderwijssector vraagt minister Slop opnieuw om extra geld. De onderwijskoepels en de vakbonden willen bijna 425 miljoen euro... om gaten in de begroting van volgend jaar te dichten. Het grootste deel van het geld moet gaan naar het basisonderwijs... om wat te doen aan het lerarentekort en de hoge werkdruk. En op middelbare scholen moet het geld worden gebruikt... om de kwaliteit van het onderwijs te verbeteren. Verder wil de sector het salarisverschil tussen leraren in het basis- en in het voortgezet onderwijs verkleinen. De organisatie van de Olympische Spelen in Rio de Janeiro heeft ongeveer $2 miljoen aan steekpenningen betaald om het evenement in 2016 naar Brazilië te halen. De oud-gouverneur van de deelstaat Rio de Janeiro heeft in de rechtszaal toegegeven dat hij en de baas van de Internationale Atletiek Federatie dat bedrag hebben neergelegd in ruil voor de stemmen van 6 tot 9 IOC-leden. Later zou hij nog eens €500.000 hebben betaald. De Braziliaan hoopt met zijn verklaring op strafvermindering. Hij zit al een gevangenisstraf uit van bijna 200 jaar vanwege corruptie en witwassen. Het weer. Vanmiddag zonnig, soms wat bewolking, maar overal droog. En het wordt 19 graden in het noorden tot 26 in Limburg. Morgen is het in het zuiden zonnig, dan kan het 27 graden worden. In het noorden blijft het bewolkt, daar kan ook wat regen vallen. En dan wordt het hooguit 17 graden. Dit was het NOS Journaal. Asis, het tweede bedrijf van Noorderwind live. Onder andere bij Volkert Hans, die zelfs een danser mee had. Wat je dus beeld te beha, blijf vooral even zien. En we hebben straks een fantastische band hier. Jammer. En we hebben Volk te gast. Dus het is drok, gezellig. Blijf lekker hingen. Graag en dadelijks. Shit man, hoe is het mogelijk op 4 minuten? Ja, dat is Keertsen in Friesland. Wees erbij. Sneun, 6 juli, dames en heren haatklasse Troggendoorlotsje om 12 uur in Jesterijn. En 9 juli, dames en heren haatklasse vrije formatie om 11 uur in Huzum. Zorg ik op knkb.nl. Opel presenteert de Opel Karl 120 jaar edition. De meest complete uitvoering ooit zit niet alleen bomvol luxe. Je kunt hem nu heel uniek maken met je eigen naam. Stap je nu in de Opel Karl, dan rijd je dus zomaar in je eigen Opel Sophie, Opel Hakim of hoe heet jij? Mercedes? Ja, als dat jouw naam is, kan ook. De supercomplete Karl is er al voor €199 per maand via Opel Private Lease. Op basis van 60 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Kijk op opel.nl. Het Keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken toch. Drukkerij van der Eems en Opel dealer Engelsma en Winia. Nu bij Kruidvat de Brown Silk Appeal 5 epilator voor slechts $39,99. Plus gratis Oral-B Vitality elektrische tandenborstel. Dus een lachen en stralen doe je bij Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Doe jij het ook? Ja, elke vrijdag past de prik. Doe jij het ook? Kan niet zonder. En dat op mijn leeftijd. Doe jij het ook? Tuurlijk, en zonder douchen weer door. Doe jij het al? 1 keer per week 20 minuten trainen bij Fit20. Gegarandeerd resultaat. Kijk op fit20.nl voor de studio bij jou in de buurt. De steekmug, de tijgermug, de kriebelmug, de irritante mug. Gelukkig is er Afterbite. De handige pen die je snel helpt na de steek. Afterbite, nu verkrijgbaar bij Ethos. Doe jij het ook? Fit in 20 minuten per week. Kijk op fit20.nl voor de studio bij jou in de buurt.
Nu van Afterbite ook Antibite. De beste bescherming tegen muggen, wespen en teken. Verkrijgbaar bij Ethos. Het is weer vreemde maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tredde bedrijf alweer van het muzikale dwarsplein van Friesland. We hebben dit uur nog danseres bij haar. Dankzij Volkert Hans zit ik hem er even bij, super correct. In het vorige uur had er al even in je noemen dien. Maar gewoon zit de taal van muziek dat in die laatste en nice single, want er kwam een stuk met tango uit. Ja, dat is nou de B-kant, hè? Lang leven de verwarring. En dat was vooral net bij mij doen. Nee, hè? Oh, dat is toch prachtig. Nee, maar dat is gewoon een extraatje. Hey, ik hier ons kofje niks uitbracht. Ik denk, nou maar het wel wezen. En Sadewanda kwam die danseres trouwens echt zien bij een optreden. Ik denk, hé, daar mag ik wat mee doen. Ja, maar staan even uitlezen. Want komt er nog eens iets van een album of zoiets van u uit of niet? Ja, vast is zeker. Ja, hè? Ja. Nou ja, voorlopig net dus. Krijg dat Gurben, mijn jongen hier. Nee. Ja, ik ga heel lang zeuren, Marten. Maar, Nee, er komt wel eens een album, zeker. Ja, ik ben samen hier volop bezig. Ik ben natuurlijk druk even met het bouwen van mijn studio, muziekstudio. Daar ga ik die tango opnemen in de taal van muziek. Nou, en ze vlennen die er nog, maar genoeg wilde ideeën. Ja, dat hoort net op. Maar nou, daar best de kleven aan, hè? Ja, dat is ook zo. Was dat een jubileum of niet? Ah, nee, je kan bij elk optreden een jubileum vieren. Want elk optreden is een feestje. Hey, we hebben een studio clear dus. Nou ja, eigenlijk twee singles uit om het zo eens uit te drukken. Ik zie jullie wel op Facebook en dan best en we solo bezig en met orkesten bezig en we hier en we daar. Het gaat maar trouw, hè? Ja, het is prachtig mooi. Maar muziek is voedsel voor het leven. En dat is bij mij echt extra. Ik ben 12 jaar elektricien geweest. Maar toen ik gewoon een studie weer met het vak, toen dacht ik al, actrice ben, maar ik volledig van een muziek leven. Nou, dat wie bijna die kant al uit. Ja, fantastisch, man. Goed. Dus 2 nummers achterkomen. Waar begin je mee? Ik begin met die cha-cha-cha en daarna hebben we een tango. En dat is eigenlijk een beetje naar aanleiding van die cha-cha-cha. Ja, en wanneer komt de danseres in beeld? Nou, die danseres die zeker samen in Biheli. Chatien, zeg ik dat goed? Chatien. Ja, Miedema. En die kwam ik zien bij een optreden in Sint-Anna-parochie. En die had ik toen gewoon gepakt. En ze deed geweldig. Dus ze doet een soort danswedstrijd met mij. Dus je hem het wel. En maar waar danst ze? Ze danst met haar broer, Hielke Miedema. Ja, dus prachtig dat die 2 hier binnen. En die sensatie. Als je de radio voor haar, vooral de verhelling of YouTube even zien en je de beeld bij haar, inclusief danseres. Dit is Volkert Hans live in Noorderwien! Ben ik heel dosvlot. In dit lied, dat maak ik eens wil jongen. Omdat nemen de cha-cha-cha nog dood. Hoe kent ze wezen, ben bij hem vierten. Hij wat spelen, trompet en toen orkest. In cafés en zelen en op stritten. Ja, de cha-cha-cha, die is altijd best. Doen je de cha-cha-cha bij mij, de cha-cha-cha bij mij. Biscuit señorita, doe je er al bij. En nee, leef mij net kort. De cha-cha-cha is het mooiste van een vrouw. Doe je de cha-cha-cha bij mij, de cha-cha-cha bij mij. Als wij die kennen, doen ze ja, dan viel ik mij vrij. En eerst maar, dat doe ik weer. De cha-cha-cha als eerste op mijn list. Zwaar je dat voor ons tiest, doch mij, en griep nou deze kans. En doos mijn vaasje, doos die neer voorbij gaat.
Want de cha-cha-cha die had een gouden glans. Ons steen in Cuba, een dons om van te houden. Een dons mijn pasje, is iedere avontuur. Van jonge mensen, zeker ik voor ouder. Komt op de cha-cha-cha en donsje know my view. Donsje de cha-cha-cha mama, de cha-cha-cha mama. Don't be scared, señorita, doe yes erop bij. Nee, leer mij het koud. De cha-cha-cha is mooiste van een vrouw. Donsje de cha-cha-cha mama, de cha-cha-cha mama. Als wij together dansen, ja dan viel ik mij vrij. En eerst maar, dans doe het feest. De cha-cha-cha als heetste op mijn licht. De cha-cha-cha my mind, de cha-cha-cha my mind. Don't be scared, señorita, doe yes erop bij. Nee, leer mij het koud. De cha-cha-cha is mooiste van een vrouw. Dus de cha-cha-cha my mind, de cha-cha-cha my mind. Als wij together dansen, dan viel ik mij vrij. Het is maar, das doe het feest. De cha-cha-cha als heetste op mijn licht. Cha-cha-cha! Leer mij dansje, dansje, de tango dansje mij daar. Leer mij dansje, dansje, de tango dansje mij daar. Leer mij dansje, dansje, de tango dansje mij daar. Leer mij dansje, dansje, de tango dansje mij daar. Fantastisch. Twee geweldige dansers. Danseres.
En een dons meneer, dank u wel. Goeie. Zwit op kop. Ja, het is wel warm. Ga je volgens mij met hem naar optrainers of net? Nee. Maar zo aan, dat is toch fantastisch? We komen kort toevallig Simba op trains. Ja, Sint-Anne. Ja, Sint-Anne, mijn naam. Je hem doet echt geweldig. Dank u wel. Topsport neem je dit, Volkert Hand. Ja, absoluut. Ja, weer leuk. Super dat zij mij doen wonen. Was het weekend nog? Het zit graag vol. Morgen naar Mark Nessen. Ja, van alles wel wat. Druk. Hier, bruilofdag even, jongen. Prachtig. Mooi man. Ik vond het fantastisch. Dank u wel. We treffen elkaar achter de bar aan wel even. Ik ga even naar een band die... mooi verhaal, hè. Collega Erik Enema, die had een prachtig programma op de radio. Erik, kom er maar even buisworst. Kaza Enema. En de tijd, nou vertel het zelf maar even. Doe Chris een demootje of zo wat hin? Hoe zit het eigenlijk? Ja, ik weet niet meer hoe het gong is. Ik kreeg ik een noemer van deze man. Beunen. En ik dacht, dit is leuk. Ja. Daar, maar waar ben ze? Ja. En dus ik mail maar eens even wat ik erachter hoor. En toen kreeg ik op een gegeven mailtje weer om. Dat ben wij. Ja. Nou ja, de band jammer. Ja, meer weet we net. Meer is net. Nou, shocks eigenlijk eens een keer. Ja. Een stuk jonger dan ik dacht hier. Dat, ja, dat wel. Ja. Maar dat klinkt dat is een compliment. Je klinkt heel volwoeksen namelijk. Ja, dat is onze specialiteit. Stel je hem even voor, waar ben je? Hierin, Bouma. Oké. Simon. Michiel. Ik ben Teun. Thomas. Hetzer. En waar kom je hem mee? Ja, de regio van Snits. Okay. Snits, hartstikke mooi man. En je heet jammer en hoe lang ben je al bij elkaar? Nou ja, de Hudde Ken, die is al sinds 4 of jaar of 5 of zo. Ja. Dat die door wie hem de wereld even in. Ja. Ga achter het drumstel zitten, ik wil hem gewoon even jaren. Want je nog maar even jaren, want Erik toch wel onder de indruk van hem weer. Dus we krijgen een soort bliksem. De motor, Gaat hij goed daar? Oh, maar even herstellen. Nog heen. Hij ben je al een studio in West of dat soort dingen en dingen? Ja, we hebben een album op Spotify staan. Jeetje, ja. Hoe heet dat? Dat heet Jammer, The Greatest Hits. Kijk, daar hou ik wel van. Fantastisch, man. Hoe ken je dat de wereld nog net van je met had? Ja. Dat heugt die toch? Ja, dat vind ik, ja. Nou, maar even spelen. Nou, het verhaal is dus, wij binnen kiezen voor nummer 86 in de Friese top 100. En dat is dus hoe Erik uw voen had. It's a small world. Erik, wie gaat het jaren? Dit is de band Jammer. Live in Noorderwien! Zo zijn beunen. De weer is een jongen uit de buurt van Bozem. Hij een mooie honden in het hok te steen. Mocht het meisje vanke weer aardig boos. Dus hij komt maar op paard in zijn harde klein. Mooie jongen, het krassen mij zijn beste maat. 150 cc, dus het dier wordt best. Het zit er ronden in de naad. Wie ze doen maar stoppen, dat hij beter wist. In de vierde kwam een trekker op zijn ta. Ze zeggen het al, het wie die binnen om. De boer wou dat ik kras net ha. Dus toen hielden ze maar wat de gas bij om. De volle gas ging op een kop verkeerd. Die verhipte kei gingen net om de kant. Daarna lag ik op een kop in de put. De order in de Honda, die wie ons stroomt. Steksleutel. Else tijd. Contactslot. Stalen neuzen. Zelfs op Stijn. Kom en wie we maken, dus ik ging je terug. Zie maat wie de redje naar je chillen kocht. Maar de boekam zit hem midden in de bocht. En hij begon te razen naar je skintje nog. Hij zei, hoe is dat hier komen jongen? Wat was dit slecht voor de groen jongen? Jongen, dit is een verrekte minne hoe jongen? Ik zei, jongen, ben zelf minne jongen. Hou die bek maar die groen. Klap voor de bek. Scoortje in de skenen. Stalen neuzen.
kus. Op een brommer naar het ziekenhuis. Bosje bloemen, suikerbollen, ritualspakket. Berenburg, oranje koek, bioscoop, voetbal. Nou, goeie meisje. Onze volgende nummer gaat over een mooie Friese sport. Je kent het alle jaar wel. Polstok springen. Nou ja, luister maar. Ja, Jurgen? Zit er onder? Ik stek hem in stok erin. Kijk eens. En ik zal het heel kwart van Jim weer vetje. Geer vetje. Mijn hele broek wie dwaalstroveert. Dwaalstroveert. Ik nam polszichten. Even polszichten nemen. Hoe lijkt mijn sletje er hier bij? Hoe lijkt ze er goed bij, hè? En je moet er wel goed richten. Rucht erin. Want anders dan wordt het griemerij. Gadverdamme. Het rook het je al jaren. Wat is dit? Wat is dit nou? Ik wou een beetje over stuur. Ach heen, gebeurt weer. Waar ben ik nou weer in bedaren? Ik net maar droeg 100 jaren. Blijkbaar kwam ik net helemaal droeg oer. Wie het een sokken?
is dit alweer? Uw laatste nummer. Ja, mensen, het gaat zo hard. Nou, dit nummer gaat over uw verlosser. Pakweg 50 jaar geleden in een Friese boerenschuur werd een kinderke geboren. Het duurde 18 uur toen het ventje was bevrijd. Uit zijn moederlijke kooi kwam een ster hoog aan de hemel. Hij was fel en erg mooi. 7 jaren later was hij bijna 8 en het knaapje dat kon dingen die niemand had verwacht. Want hij genas de mensen, gaf ze vis en gaf ze brood. Hij kon lopen over water en stond op uit de dood. Siebrand Buma, Siebrand Buma, Siebrand van Haarsma Buma. Siebrand Buma, Siebrand Buma, Siebrand van Haarsma Buma. Hij zei ik heb een droom en had seks met Doutzen Kroes. Beëindigde racisme en was weg, golden loes. Op zijn paard richting Den Haag kwam hij bij de Zuiderzee. Maar het beestje kon niet zwemmen, maar toen kreeg hij een idee. Gooi wat stenen in het water en asfalteer de boel. Geef de eer aan meneer Lely, dat geeft hem een goed gevoel. Toen hij zijn dochter vatte, kreeg hij Rusland aan de lijn. Haal die schepen terug uit Cuba, dit is voor niemand fijn. Siebrand Buma, Siebrand Buma, Siebrand van Haarsma Buma. Siebrand Buma, Siebrand Buma, Siebrand van Haarsma Buma. Eenmaal in Den Haag streed hij voor volk en vaderland. Hij ging voor presidentschap, maar men schoof hem aan de kant. Het Friese volk had hem nodig en heeft met smart op hem gewacht. Dus nu keert Buma weder als de baas van 058. Siebrand Buma, Siebrand Buma, Siebrand van Haarsma Buma. Siebrand Buma, Siebrand Buma. Ja mensen, Siebrand van Haarsma Buma. Ja, je met dat? Wat is dat? Siebrand Buma, Siebrand Buma, Siebrand van Haarsma Buma. Siebrand Buma, oh Siebrand Buma. Siebrand van Haarsma Buma. Siebrand Buma, oh Siebrand Buma. Siebrand van Haarsma Buma. Siebrand Buma, Siebrand Buma. Siebrand van Haarsma Buma. Siebrand Buma, Siebrand Buma. Siebrand van Haarsma Buma.
Te gek en hij bent. Ik zal ze zeggen als ik er nog weer. Jammer, nou is het nice. Op zoek naar een unieke vergaderlocatie of een dwarseme bedrijfskateraar die het eten ziet met producten uit Friesland? Shop op sabcatering.nl. Rij jij net als ik ook weinig in je auto? Ik heb nu Bundels, de voordelige autoverzekering voor als je weinig rijdt. Check jouw besparing op bundels.nl. Bundels met een Z. Last van jeuk vanwege muggenbeten of de eikenprocessierups? Kruidvat helpt je. Nestrozielcrème werkt plaatselijk jeuk- en pijnverlichtend. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Nestroziel is een geneesmiddel. Lees voor gebruik de bijsluiter. Bespaar op je autoverzekering met Bundels. Een initiatief van Nationale Nederlanden. Nooit eerder werd een auto gekozen tot beste, mooiste en groenste auto ter wereld. De volledig elektrische Jaguar I-Pace, winnaar van de World Car of the Year 2019 naast meer dan 60 andere prijzen. Bovendien maakt de I-Pace Business Edition zakelijk rijden nog aantrekkelijker. Met een netto bijtelling vanaf €299. Financial lease vanaf €599 per maand. Meer informatie op jaguar.nl of bij de dealer. Jaguar. The art of performance. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Azes nog in het kader van Frieske Pries. Volk live hier uit de studio wij. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Dieter Seijers. De uitslaande brand in een score bij een wenpleetzonde van Sminia tussen Haskerdijk en een oude boon is onder controle. In de score zit een transportbedrijf. Het gebouw is volslijn verlengd gaan. Er zit een wenhuis onvast en dat had een protestkee opbrengt, zei Jan Kees Toxopeus van de brandwacht. Men vreest dat gewoon het woonhuis toch onbewoonbaar verklaard moet worden. Het was een boerderij waarvan het woonhuis gelijk eraan vast zat aan de schuur. Een oude type boerderij al. En ja, dan slaat de brand al heel snel in de woning zelf ook, in het woonhuis. We hebben ons uiterste best gedaan. En ja, helaas zijn we er niet in gelukt om het woonhuis toch volledig te behouden. De Landelijke Geschillencommissie Onderwijs boog het de toekomst van basisscholen de Giel geworden in de Tieken. De schoolkoepel wil die fuseren litten, maar de scholen in de pijn, omdat er te min bijen op zitten. Een groep ouders wil de Giel worden iepen houden. Zij zei dat er genoeg jonge gezinnen in het dorp binnen die de bijen er azen op schoolendwang kennen. De maïsissenskipserie van de scholen is intern verdeeld door de fusieplan. De belutsen partijen komen er met elkaar net uit en daarom is die geschillencommissie in schakelen. Die docht binnen 3 weken uitspraak en die uitspraak is bindend. Voetbalclub SWZ Bozo Sneek zet snijtermiddag een mega scherm op het veld, zodat elk die dat wil de WK-finale van de Nederlandse voetbal vooral iets in Amerika schenken. SWZ Bozo Sneek is ontstaan uit onder oren VV Snit en dat is de oude club van Sherida Spitsen. Zij spelen van haar 6e en haar zoontje bij VV Snits. Daarna stapte ze oer naar Jereveen. Het terrein van SWZ Bozo Snits is snijtermiddag vergeestagongelijk voor wat die WK-finale schenwal. En 2 maalje uit Wijns en Greens die hebben een boete gekregen omdat ze vliegen hier oktober op een trein klom binnen. Het gaat om de trein van Ljouwert naar Greens. De 2 wie in het dronken doet ze maas betiet op die trein klommen. Ze kwamen van het Oktoberfest in Ljouwert. Dan het waar. De lucht is bruin, maar de zinnen kan direct bijkomen. Er zit een matige ontvrij krachtige en wat westelijke wind en het is een graad als 20. Manier hebben we eerst een bruine loft, maar kans op Rijn. Middags komt de zinnen erbij en dan wordt het 19 of 20 graden. Snijn wisselen zinnen en wolken elkaar uit. Liek het wel droog te blijven en het wordt snijn 16 of 17 graden. Ja hoor, hij is weer aan het schelden. Zulke dingen zeg je toch niet tegen je vader? Die man is oud en heeft verder niemand. Moet ik iets doen? Maar wie zorgt er dan voor hem? Ik moet helpen. Kijk hoe anderen hebben geholpen. Doe iets met je zorgen over ouderenmishandeling. Ga naar ikvermoedhuiselijkgeweld.nl. Beweeglijk zitten is beter zitten. Prominent vindt dat een stoel iets voor je moet doen. Je ontspannen en activeren. En vooral je optimaal ondersteunen. Zodat je weer uitgerust en fitter opstaat. Gratis zitanalyse en stijladvies. Maak een afspraak voor bij u thuis of kom naar de winkel. Prominent, de stoel die je beweegt. Hey koopjesjager, het is sale bij Xenos. Met kortingen tot 70% op alles voor jouw zomerhangout. Zoals kussens met tropische print vanaf €3,50. Shop in een van de 150 winkels of online, maar op is op.
Ontdek het, Xenos. Helemaal summerproof? Kom voor al je zomerse beautyproducten naar Easy Paris XL. Nu 21% korting op bijna het hele assortiment. In de winkel of op easyparisxl.nl. Antibroem is de nummer 1 uit Duitsland voor effectieve bescherming tegen muggen en teken. Antibroem wordt aanbevolen door het gerenommeerde Swiss Tropical Institute. Koop Antibroem bij Ethos en bol.com. Het is zomersale bij Carpetride. Alleen nu krijg je kortingen tot wel 50%. Dat is heel veel voordeel op vloeren, vloerkleden, gordijnen en raamdecoratie. Wees er snel bij en profiteer. Carpetride, de vloerenspecialist. Omroep Friesland, morgen weer live, bij Willem de Vries. Nog een liedje, Jelle, het game bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Als er nog een optreden van Volk hier, en die zal op het Friesko Paris Festival spelen. Naar de Mickey van 3 uur. Ik zit er maar even bij, ik ben blij dat ze er binnen. Free Vrees dit hier, met de pianist in de hoek van de studio. En ik ben heel benijd. Ik kreeg via Ben, werd net zo vol van hart, dus je zal al eens zien. Maar we hier natuurlijk super correct een beetje de vuurdoop, op misschien goed Fries te zeggen. Vuurdoop, ja. Hoe zei ze dat dan? Ja, vuurdoop, even verfrisk het gewoon. Van Volker Jan, Fisk en de stereo misschien. Even de naam, hoe ben je erbij kwam? Ja, wie een verleden jaar op zoek naar een naam voor een coverband die cover speelde door de jaren 80, 90 en dan net van de meest ga ik er maar een beetje van wat we dan wel zeggen de new waves aan. En hier is in die tijd hier is heel veel bands, maar Mike en de Mechanics, broer en dat we dus daar maar meer te willen, maar ja, Sadwaande en ik wie alles als Veskesjonger al enig wel als Fisk, want nee, Fokker Jan van der Ploeg is een lange naam, maar daar kunnen we natuurlijk net meer komen. Dus toen het Fisk en op een gegeven moment kwam daar en de stereo machine achter en toen dachten we van over Fisk is Friesk. En de stereo machine in Engels, dan kennen we alle kanten op. Het had wel wat. Dat dacht ik. Ja, mooi man. Mooi vestjes man. Ja, nou bedankt. Ja. Wie had er heel veel aardigheid aan. En wie zit nou op zo'n 4 of 6 nummers. Dus wie ben drokker maar de Frieske nummers bezig dan mijn oorspronkelijke idee. Dank meer Friesco Paris. Ik van je pleiten. Super, dankjewel. Hartstikke mooi. Hoe ben je te vinden? Is er iets op Spotify of op een Facebook of wat van ik te vinden via hem? Ja, fiskandestereomachine.nl en als een mail sturen wordt info ervoor zetten, dan komt het goed. En op Spotify ik type Fisk en de Stereo Machine in, dan komt het helemaal goed. Tot de volgende keer. Ja, dankjewel hè. Oké. Begin, ik kom straks bij jou. Volkert, praat ik nog even mee. Maar eerst naar de hoek van de studio. Dag Volk, hoi! Hoi! Maar je mag nog een soundchecken tegen net. Ja, jou je maar even de hel, jong. We gaan een fantastische zangeres hier namelijk. Met begeleiding, eerst naar de pianist. Met wie heb ik het genoegen? Hans en Thomas. Hartstikke leuk dat je er bent. En dan naar je dame. Ik kreeg een mailtje. Ik wat plak in je romje. Ja, kijk me echt aan. Van Free. Ik zei ja, dat is hartstikke leuk. Want ik zeg een clip van haar, dames en heren. Te laat. En dat klonk hartstikke mooi. Daar ben je, welkom. Ja, dankjewel. Jij keek me al bezorgd aan en ik dacht, gaan we dit allemaal in het Fries doen? Dat gaan we niet doen. Hoor. Ik versta echt niks ervan. Nee, maar dat is mijn momentje altijd. Want ik heb als vaker mensen die niet uit Friesland komen. En dan ga ik gewoon een beetje Fries praten. En dan zie je ze denken van, oh shit, dat valt mee. Ja, fijn. Hoe lang zing jij al? Eigenlijk mijn hele leven al, vanaf kleins af aan. Maar echt serieus ben ik ermee begonnen toen ik 11 was. Toen ben ik professionele zanglessen gaan nemen. Oké, gelijk professioneel, gewoon vol aan de bak gelijk. Ja, zeker. Toen ben ik hem tegengekomen. En sindsdien zijn we eigenlijk nummers samen gaan schrijven. En toen dachten we bij Te Laat van deze gaan we gewoon uitbrengen. Ja. Mag ik zeggen dat jij eigenlijk al een hele carrière achter je rug hebt? Nou, dat denk ik niet. Maar qua zingen, zeg maar, ik zing gewoon al mijn hele leven. Maar ik ben pas net begonnen als artiest, met Te Laat. Dus. Hoe ben je bij hem gekomen? Via die zanglessen ben ik hem tegengekomen. Toen hebben we elkaar een tijd niet gezien omdat hij wegging bij die zangschool. En toen hebben we weer contact opgenomen en veel liedjes gaan schrijven samen. Ja. Want jij hebt al eens een hit gehad, hè? Ja, dat is een jaartje of 11 geleden, geloof ik. Ja. Hoe heet hij ook alweer? 1001 gedachten. Ja. Nou, die heb ik hier ook nog gespeeld. Maar ja. Toen was er nog allemaal iets anders, volgens mij. Ja, we hebben mooiere gordijnen gekregen. Ja, dat zag ik ook meteen al. Ja. Hartstikke mooi. Maar super dat je er weer bent. En dan met een fantastisch talent, want dat vind ik echt van jou. Is het allemaal nog wat de opbouw, hoe moet ik dat allemaal inschat op het moment met jou? Ben je aan het schrijven, aan het nadenken hoe je je carrière wil opbouwen? Of ben je al een paar stappen verder? Nou, we zijn nu gewoon bezig met veel singles uitbrengen. Ik ben van plan dit jaar gewoon nog 1 of 2 uit te brengen. En ik wil gewoon verder gaan met dingen uitbrengen. En dan zie ik wel hoe het loopt. De beuker in. Ja, zeker, ja. Ga je het nummer doen? Ja. Mooie clip zit erbij trouwens. Prachtig, mooi. Free, shock ik op internet. Maar dit is in ieder geval in Noorderwien Live mee. Te laat. Yes. Nooit te laat om hier te komen. Nee. Mooi dat hem er binnen.
foto staat al op een kier. We hebben samen een verleden, maar het is over, baby, alsjeblieft. Ik heb je alles al vergeven, maar ik hoef je liever niet te zien. Nee, kom niet naar beneden, ik zie je wel in mijn herinnering. Nee, ik ben niet meer van jou. Het is over en voorbij, je was weer te laat. Voor mij is dit nu het eind, je weet dat ik haat. Het is beter dat we niet meer samen zijn. Oh, het is beter dat we niet meer samen zijn. Oh. Ik heb geen zin in je problemen, dus laat me alsjeblieft met rust. Ik hoef je excuses niet te lezen, je kan niet wissen wat er is gebeurd. Ik wil je never nooit meer spreken, je staat voor een gesloten deur. Ik wil verder met mijn leven, alleen vooruit, ik kijk niet meer terug. Nee, ik ben niet meer van jou. Het is over en voorbij, je was weer te laat. Voor mij is dit nu het eind, je weet dat ik haat. Het is beter dat we niet meer samen zijn. Oh, oh, het is beter dat we niet meer samen zijn. Oh, oh, oh. Vat een last van mijn schouders af, tegelijkertijd, baby, breekt mijn hart. Maar ik weet, het is een nieuwe start. Het is over, het is over. Vat een last van mijn schouders af, tegelijkertijd, baby, breekt mijn hart. Maar ik weet, het is een nieuwe start. Het is over en voorbij. Samen zijn, oh, oh. Het is beter dat we niet meer samen zijn, oh, oh. Je was weer te laat. Je weet dat ik haat. Oh, oh. Het is beter dat we niet meer samen zijn. Oh, oh. Je was weer te laat. Prachtig. Vrees is ik er maar voor bij. Hoe lang heb je die artiestennaam al zo? Nou, eigenlijk sinds we waren van plan om te laat uit te brengen. Ja. Toen dachten we echt, Frederik, dat is mijn echte naam. En ik werd altijd al Frey genoemd. Toen kwam hij in één keer met Frey. Zo noemde hij me al heel Dat blijft wel hangen. Ja, toen dachten we, een leuke artiestennaam, dus vandaar. Wat een mooi liedje en wat een prachtige stem heb je. Dankjewel. Bij deze compliment. Ik hoop dat het een hele dikke hit wordt. De komende tijd meer singles dus. En dan, ja, maar kijken wat het wordt eigenlijk. Ja. Ik hoop natuurlijk dat het aanslaat. Maar, we gaan jou wereldberoemd vanuit Friesland maken. Dank jullie wel. En je hebt een fantastische muzikant bij je. 2008, ik heb het even nagekeken. Jeetje man, ik word oud. Jij niet. Jij hou je kale kop, ja. Dames en heren, Frey. Dankjewel, tot de volgende keer. Volgens dit kleding nog een lekker soundchecken. En dan maken we er een lekker zootje van. Dus let ze vooral lawaai, meidje, die mij aan het muzikale eindakkoord, slotakkoord nog even doen. Kan ik mooi even met Regina praten? Want die zei, ik ga nog wat leuks, ik ga nog wat bijzonders. Ja. Vertel. Ja, vertel. De bril maar even op. Ja, bril maar op. Van de Lietse Grine. Ik ga zakleuk nice. Ik jij het krijgt. Nou. 27 juli, dan had Jan Ketelaar weer een Ierpendij in de Oude Sluisfabriek. Jan Ketelaar, de kunstenaar van de dikke dame op de dijk. De Lietse, de Tinne is er nog mee bezig. En dat is een van de laatste keren van de Simmer.
Maar ik ga correct de betrouwbare bron van Wilma Jet. Het gaat nog tot eind van het jaar terug, de Iependagen. Maar 27 juli stien ik, mij Gerrit, mijn maat, hebben wij een kwarte voorstelling bij de Iependag van Jan Ketelaar. En, wist wat nou het leuk is? Nou? Ik kreeg een berichtje. Sarah Seuteman en Stef, die stien de rek. Nou, kijk, 27 juli. 27 juli, ja, ik denk ik wil het even sissen. Hoe let? Hoe let? Het begint altijd om een uur als in, leeuw ik, ja? Of ja, volgens mij wel, ja. Maar meestal binnen de optredens staat Shin Jelftreien, 2 uur, Jelftreien, 3 uur. We hebben het meestal al bij wijzen. De oude sluisfabriek, de Tussendiepen in Drachten. 27 juli. Ik even Facebook en zij in de gaten houden, want Jan had er altijd alles wat precies op hoe en wat. Dus. 27 juli. Maar mooi, hè? Net stenen maar heel. Leuk, hè? Machtig. Druk dus, doe ik. Ja, gaat alleen mooi terug. Ja. Super. En ik heb genoten van je woord. En ik van die, mooi is de wierst. Geen trom met die dansers, dat vond ik fantastisch. Ja, dat vind ik echt leuk. We houden sfeer erin, maar het Friesland meer om dansje krijgen. En blijft ook een mooie vlotte noemers, daar hebben wij wel behoefte aan. Oh, oké. Dank u wel. Taal van muziek, universeel. En op YouTube. Zo is het. Zo, dank u wel. Goed, ik zag hem naar de techneuten hier. Goeie, Volk. Pieter Banga, die shot me eens even benauwd hoor. Ik krijg een toemen van Martijn, dat betekent meestal dat wij het wel voor elkaar hebben. Nou ja, ik ben correct bezig de boel nog even naar goed te zetten, maar het steert en ik hoop dat het doet. Het komt vast goed. Snijn, ben je met de laatste, de headliner op Frieske Bries? Ja, de headliner. Ja. Vanaf Jelven Union spelen we inderdaad. Snijn Union met Frieske Bries. Ik wil nog even benieuwen, maar dat vind ik wel grappig. We hebben Snijn een gastmuzikant. Te weten op banjo Geert Nauta. En net verwarring met Seert Nauta, want dat is zijn broer. Dus Geert Nauta is er Snijn ook bij ons op banjo. Goed. Kim los? Ja, we kennen... Man, keer wel los. Dit is Noorderwind Live, dames en heren. Volk live, Frieske Pries. Geweldig, mijn gastmuzikanten, de jongens dus, maar ik ga er vanaf 3 uur heen. Want het is een geweldige locatie, geweldige muziek. Ja, dit is Noorderwind, alles ken, alles mij. Het is rock and roll, ladies and gentlemen. Maar mij een prachtig mooi melancholisch sfeer. Ja. Dit is Volk, live in Noorderwind. Alles wat ik dacht, ja dat is goed. Maar ze denken net onder gevolgen dat jou dus moet. Vooral je binnen bed terecht in alles, ja dat is echt weer. Maar je denken dat ze liek gaan en dat is echt zier. Else man die zucht naar vrouwje, ze binnen alle jaren liek. Else man die had zijn weesken, de een wel eens jucht en oor een vrouw als een dier. Als we al in kranten lezen, witte brood hij liets. Alleen nog koffie drinken is dan extra iets. En wij maar schreven, we moeten alles Jan. Waskistofje schilderen waarom het wij dat dwaan. En wat ze zeggen valt verkeerd. Maar in haar brood worden ze net genoeg waardeerd. Zonder vrouw is hoe de vrouw er weer als je tjen. Dan gedraagt ze haar net langer meer als een ben. Else man die zucht naar vrouwje, ze binnen alle jaren liek. Else man die had zijn weesken, de eeuw wel eens jucht en oor een vrouw als een dier. Mooi, dankjewel. Voortdaags terug mij een gloed naar Veske Skruntig. Jelle, onze saxofonist, hij zongt het ook. Een Veske oor verlangen en dat hiet zelfs langst me.
Maar wij moeten omballingen doen. Dus iets geduldiger. Ik praat het door de leven. Alles wat wij maken, gaat door de leven. Dus dat het muis. Hè. Dus ik dit vestje. En ik geloof dat we er inmiddels heel veel binnen, inderdaad. Ja. Ik zet nog iets voort, maar het komt ook goed. Volk, maar langs me. Wie de wol maar strielen mij net. Lid mij skoelje in het juster, een noffelijke joen. Beneden vooral plak het mij toe, en happig ken ik erop in. Gevoel van opwinding rond de regenbedel. Schrale lippen voelen het wekenvlees. Smart, wie het net? Vreemd wel. Feest voor de zin toe. De deer, wie u daar in het vioer. Lid mij schoeien in het juster, de toengewaarde in het doen. En taaste in, en taaste in, en taaste in de zee. De zinnen. Vol zwijnhoendekingen. De zinnen vol zwijnhoendekingen. In de stoppen. De Ruud. Dankjewel. Langs me. We hebben inmiddels staan het laatste veske, tweede veske. Dat is een oerzetting van Ben Kaplan. We hebben wel eens vaker een oerzetting van hem. Ben Kaplan is een Canadese artiest. Toen heette het veske Schitterend. Het origineel heette Beautiful. Nou heet het origineel Lullaby. En daar gaan wij van maken Sliepzankje. Stritslampen uit, het licht roept voort als een moes. Ontspan mijn liefste, als een langzaam en jip. Lid eren mooi dicht, als het vast in een dip. Waan worden die, de zinnen in de sleept. Nou is het restig, nou horen wij niet. Zinnen schiet in de pik maar van nacht. En de maan is waaks, der verbroedt hij zijn pracht. En de maar wil strielen eer de zinnen voorbij. Maar de maan bezielt en liet de zinnen was vrij.
dronken u striet. Voor die kocht ik blommen, keep je nooit. Mijn huid en mijn men helpen mij bij mijn baan. We helpen je bij, zag je, ik het hek dwaan. Maar over de 10, de zinnen in de sleet. Nou is het restig, nou hoeven wij weer. En de zinnen slipt in de pikmaat van nacht. En de maan hoe stelen, der verbroedt hij zich nacht. En de maan hoe stelen, in de zinnen voorbij. Maar de moine bezielt en let de zinnen moines vrij. En de zinnen slipt in de pikmaat van nacht. En de moine is waard, der verbroedt hij zich pracht. En de maar hoe strielen in de zinnen voorbij. Maar de moine bezielt en liet de zinnen moines vrij. Dankjewel. Applaus voor volk. Zij spelen dus in de theatertuin van Ries. Met Frieske op Ries. Best erbij. De jongspelers zijn. Het begint al om 3 uur. Dank wel in elk geval voor alle gasten die je west binnen. Speciale dank even Joert van Linse Valk. Want ik hier in mijn huis net goed in en hij heeft me Joert red als technicus Joert. Dus daar ben ik hartstikke blij mee. Dit weer Noorderwind live. En na je week. Hoi.